Zo, een hele goede middag. Live vanaf de Mert. Kijkers van het volk die erop af is gekomen. Wil ik jullie allemaal van harte welkom heten bij deze live uitzending van Gennep Nieuws van de 22e editie van de Gennepse Mertzitting. Het wordt een fantastische middag met hele mooie artiesten. Waaronder Beppie Kraft, Bjorn en Mieke, Big Benny en nog veel meer. En ik weet zeker dat iedereen die hier niet live op de markt bij kan zijn, om wat voor reden dan ook, er thuis dankzij Gennep Nieuws enorm van gaat genieten. Ik wens jullie vanaf deze plek een hele mooie carnaval, een mooie vastelavond en geniet van de 22e Mertzitting. Vijf keer 11, dan al de muk. Ik moest erheen, dat zei mijn vrouw dus. Wat een glorie, vet geluk. Maar helemaal dag viel het niet tegen. Worst en kiers en nog meer bier. Het is mij nog de kop gestegen. Weet je wat, ik blijf hier. Ik wou niet gaan, ik blijf niet lang. Ben zo al weg, oké. Nog hier en dan. Het ging van braaf naar beter naar brokken. Ik weer gek, gans koekoek me schokken. Het ging van lief naar lachen naar lallen. Dus met z'n tweeën, meer 11 met z'n allen. Boom! Welkom bij de 22e editie van de Mertzitting. Oh, en wat zien jullie er allemaal mooi uit. Speciaal omdat we 22 jaar bestaan, dat vind ik wel heel lief. Zo, dankjewel. Die doet het. Speciaal voor mij. Ah, je bent te lief. Je bent te lief. Ja, lieve mensen, we hebben een prachtig programma met heel veel bekende Limburgse en Brabantse artiesten. Het gaat helemaal knallen hier vanmiddag, dat weet ik zeker, want volgens mij is het nu al heel gezellig. Even een paar huishoudelijke mededelingen. Mocht er om wat voor reden dan ook behoefte zijn aan een nooduitgang, dat kan, die is aan die zijde van het stadhuis en aan de achterzijde. Dus eigenlijk gewoon overal waar je denkt dat je eruit kan, daar kun je er ook gewoon uit. Dankzij je bandje kun je er ook gewoon weer in. En jullie hebben het al gezien, we werken dit jaar met een statiegeldsysteem. Dat moet vanwege de regelgeving met zo'n muntje en een dingetje. Komt allemaal goed, hou je beker vast, lever hem weer in en dan kan het allemaal duurzaam verwerkt en is iedereen blij. Huppeldepup. Nou, dat heb ik dan ook gezegd, want het is nog meer belangrijk. Sponsoren, we hebben heel veel sponsoren die dit altijd weer mogelijk maken. En daar zijn we heel blij mee. En in het bijzonder wil ik even vernoemen de Kroon en de Typhoon. Verder wordt dit prachtige feestje natuurlijk georganiseerd door carnavalsvereniging Het Popbakkers uit Gennep en de Mascotters uit Ottersum in een gebroedelijke samenwerking, hand in hand, en daar genieten we van. En daarom wil ik ook Prins Carlo en Prins Stijn vragen om erbij te komen om de opening te gaan verrichten. De opening van de 22e Mertzitting hier in Gennep. Want hij staat, hoe is het, Carlo? Ben een beetje aan het genieten, jong? Zeker wel. En Stijn, hoe is het, jong? Lekker geslapen? Ja, heerlijk. Ja, je ziet er ook fit uit. Goed zo. En dat ga je nodig hebben, want jij gaat vandaag springen, jong. Met Carlo samen. De dansmarietjes erbij. De prinsessen erbij. Kim en Marloes, kom erbij, gezellig. Ik zal nog even uitleggen hoe dit werkt. Ik ook even voor jullie heel belangrijk. Zo dadelijk zetten wij het nummer Iedereen aan. Van La Bamba. Dat begint zo. Daar zit op een gegeven moment zo'n knal in. Op die knal gaat de prins op deze knop drukken. Dan komt er heel veel confetti. En dan gaan jullie springen, dansen, zingen, lallen en elkaar vastgrijpen. En dan houden we de hele dag vol. Want, lieve mensen, carnaval 2025, vastelovend 2025 is begonnen. Ik zou zeggen, het is tijd voor de opening. Het is tijd voor iedereen.
beste paard van stal. 3 dagen op de veerteugels vieren, komt weer om door het getuig. Met de leeuw en oze nachtegaal, dat je het beste goed en snap je wel. Want samen groveren zo bega je, zit niet te haaien, geef maar gas. Iedereen die hier moet limburgen, is met vaste lovend goed gestemd. Door een kleuren leven weer op, geef het gas erop, kunt nemen stop. Komt weer op het pedalen stop, dan is het met de rust gedopt. En Ludos hebben we snel ons nog weer blijven 3 dagen. Iedereen die hier moet limburgen, is met vaste lovend goed gestemd. Gas op de studio! Verkens willen gaan, het verstand op 0 de turbo aan. Want voor het wit is als woon zich, is de kook zo goed wie ook. En de ene der van Hering Hilsch, die het leste weer weer tegen schild. Kom laat nu de glazen nog eens drinken, ik niet bedenken, geef maar gas. Is met vaste lovend goed gestemd. Door de kleuren leven weer op. Geef het gas erop, kunt nemen stop. Nog weer op de pedalen stop, dan is het met de rust gedopt. En Ludos hebben we snel alsof weer bleven 3 dagen. Iedereen die hier moet limburgen, is met vaste lovend goed gestemd. Vaste lovend goed gestemd. Door de kleuren leven weer op. Kijk het gas erop, kunt nemen stop. Komt weer op de pedalen stop, wat is het met de rust gedopt. En Ludos hebben we snel als nog weer blijven 3 dagen. Iedereen die hier moet limburgen, is met vaste lovend goed gestemd. We zijn begonnen. Dat was een lekkere opening, jongens. Goed gedaan. Zo, daar word je moe van, hè. Nou, we gaan nog veel moeer worden, maar ik ga ook heel veel energie krijgen. Want, volgens mij staan ze er klaar voor. Voor de 3e keer zijn zij hier op de markt bij de werkzitting. Namelijk, het is tijd voor het feestteam. Ik ga eens even kijken of ze het al zien. Ja, ze zien er. Mooi, ze staan al helemaal te trappelen zelfs. Nou, dan ga ik dit stelletje eraf vegen, dan kunnen jullie erop. Ja, jullie mogen weer naar beneden, dankjewel, dat is leuk. We zien jullie straks nog wel even terug. Ja, gewoon naar die meneer met die botmuts. Ja, kom maar. Ja, dit was het. Ja, jullie mogen straks weer dat andere podiumpje. Goed, lieve mensen, we gaan knallen, we gaan feesten, want deze weten we altijd flink gas te geven. Ze hebben net al warm gedraaid op de Zandpoort en wil zeggen dat jullie hier meteen helemaal stoppen los kunnen gaan. Als het trappetje vrij is en ik een seintje van Sjoerd heb gekregen dat ik ook echt mag zeggen dat het gaat beginnen. Maar is Sjoerd nou weer heen? Nog, jong, orde de batterijen gewisseld worden? Nog niet? Ja, kan? Oké. We gaan beginnen, dames en heren. Geniet van het feestteam!
hand de lucht in. Van achter naar voren. Heel goed. Dat is mooi. Links, rechts, links, rechts. Mooi jongens, hier op de gezelligste net van Nederland. Gaan we even een beetje zakken. Beetje met de knieën. Doe mee, doe mee. Zak, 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 zak. Door, heel goed. Gerrit, zakken, zakken, zakken. En op ons teken gaan we springen. Goedemiddag, de leukste plek om vastelovend carnaval te vieren. Hallo, Gerrit! Zo. Dat is mooi voetbal. Dames en heren, ik heb een vraagje. Waar zijn hier al die diehard feestbeesten? Heel goed, heel goed. Mag ik jullie vragen? Doe allemaal even de rechterhand de lucht in. Rechterhand. Rechterhand de lucht in, dames en heren. Heel goed, achterin ook. Rechterhand de lucht in. En dan gaan we met z'n allen van links naar rechts. Doe even mee, heel goed. Dames en heren, we zijn live op televisie, dus wij verwachten een ontzettende overload. De avondzon valt over straten en pleinen. De gouden zon zakt 3, 2, 1. Juist. De mensen die moe in hun huizen verdwijnen. Ze hebben de dag weer gehad. De neonreclame in de bovenlandsramen. Het ontregent zachtjes op straat. Dames en heren, laten we even zitten. Vastelovend carnaval is begonnen in Gennep. Zijn we er klaar voor? Dit is het moment. We gaan springen! Ja, dit is dat kleine café aan de haven. Kom op dan! Daar zijn de mensen gelijk en tevreden. Ja. Ja, dit is dat kleine café aan de haven. En daar telt je geld op, je bent niet meer mee. Inhaken! Daar is dat kleine café aan de haven. Daar zijn de mensen gelijk en tevreden. Daar in dat kleine café. Oké, die mensen, om te spreken. Iedereen die vandaag hier op de weg te kennen. Echt helemaal tot het gaatje gaat. Allemaal in, handen de lucht in. Handen de lucht in. Handen de lucht in. Handen de lucht in en zwaaien. En onder de blikse verre weken weet de bier. Er wordt de koppen of we zuipen als de enige manier. Om de juiste koers te varen met de wind in onze rug. Geen niet meer volle teugen, zulke tijd komt nooit terug. Een hoedje voor het ekste, een zeer goed voorbereid. Hou het hoofd maar over water in die turbulente tijd. Straks naar het gebeuren, het is eens een ander keer. De hemel breekt ons open en dan gaat het hier tekeer. En onder verre blikse verre regen weet de bier. Er wordt de pompen of verzuipen als de enige manier. Om de juiste koers te varen met de wind in onze rug. Geen niet meer volle teug, en dan die handen in de lucht. Ja, la, ja, la, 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 ja, la, ja, la, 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 ja, la, ja, la, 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 ja, la, la, la. Dames en heren, het volgende nummer doen we even met z'n allen voor de mensen die het niet kennen. Super eenvoudig, het zijn maar 2 letters.
Jongens, de hele weg van achter naar voren, van links naar rechts. Kenneth, put your hands up in the air. De jury in de ramen. De bedoeling is een sit-down. Voor de mensen die niet weten wat een sit-down is. Een sit-down is met z'n allen laag, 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 laag. En dan op het juiste moment kan met z'n allen springen. Dus even met z'n allen zakken. Zakken, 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 zakken. My minions, zakken, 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 zakken. Niet langer zakken. De hele zaal zakken. Complete hal. Lekker. Stuiten we al. Wachten. Go, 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 go. Kruidvat, steeds verrassend. Kaching. Dames en heren, wij voelen alleen maar liefde en warmte op de meest mooie plek om carnaval vastelovend te vieren. Zijn er toevallig mensen die iemand in de omgeving hebben waarvan ze denken die kan eigenlijk officieel niet zo goed tegen alcohol? Is er iemand waar je je nu al zorgen om maakt? Loop eens even naar diegene toe, pak diegene stevig beet, want liefde kan een boel doen, jongens. En mocht je alleen maar mensen hebben die allemaal professioneel bierdrinkers zijn, pak dan in dat geval degene beet waar je op dit moment het allermeest van houdt. En het maakt niet uit waar, het maakt niet uit hoe, zolang maar gewenst en gezellig is. Ja, lopen ze neer. All you need is Bier en liefde. Niemand weet waarom. De dag en nacht wordt liefde. Het is mooi hier. en niemand weet waarom de zon ook schijnt. Gerrit is liefde. Niemand weet waarom de kille wind nog waaien zou. Maar ik weet dat ik van je hou. Dames en heren, Gerrit is het feest. Niemand weet waarom de sterren vallen. En niemand weet waarom de dood ons volgt. En niemand weet waarom er mensen slapen in de kou. Maar ik weet dat ik van je hou. Zingen! Hou me vast, leg mijn hoofd hier op je schouder. Hou me vast, streel me zachtjes door mijn haar. Hou me vast, soms wordt het allemaal eventjes te veel. En bij jou zijn is dan alles.
het allemaal eventjes te veel. En bij jou zijn is dat alles Nou! wat ik wil. Gerrit, hiep de piep! Hiep de piep! Wie moet de maandag werken? Wie moet de woensdag pas werken? Wie zit eraan te denken om nooit meer te gaan werken? Dat is lekker, dat is toch mooi, man. Dames en heren, we hebben een liedje gemaakt over onze hobby. Nou blijkt onze hobby ook de lievelingshobby te zijn van alle mensen uit Gennep en omgeving. Maar we moeten misschien even oefenen, want professioneel kantelen is toch even een dingetje, jongens. Een dingetje. We gaan het even proberen. Ja, we gaan totdat we gaan kantelen! Kan ik maar aan één ding denken, dat hij weer wat voller was. De Hocus Pocus Pilatus was. En moet je nou eens kijken, daar is mijn volle glas. Ja, we gaan kantelen, totdat we wakkelen. We gaan weer aan de rol, kom gooi die glazen vol, niets is ons te goal. Er is maar één manier, ja kantelen! 1, 2, 3! Nu sta ik weer te kijken met de leger in mijn hand. Net was hij nog gevuld, tot bovenaan de rand. Maar leeg als dat die was, zo vol is nu mijn glas. Dus schiet hem er maar in, dit is de kantelvuur. Ja, we gaan kantelen, totdat we wakkelen. We gaan weer aan de rol, kom gooi die glazen vol, niets is ons te dol. Er is maar één manier, ja kantelen! 1, 2, 3! Altijd blijven kantelen! Heerlijk! Dames en heren, we hebben afgesproken. Dat is het onder de 9 graden en dan mag iedereen zijn t-shirt aanhouden. Het is precies 8 graden. Dus wij stellen voor, het is wel mooi om te zwaaien bij het volgende liedje met iets. Dus als je niet zwaait met een t-shirt, pak dan iets anders. Bijvoorbeeld een BH. Oh. Nee, stop. Dames en heren, die van die BH, dat is niet echt waar. Maar pak in ieder geval wel iets om mee te zwaaien, jongens. We zijn live op televisie. Dus ik mag niet te lang kletsen, maar wij stellen wel voor dat we de rest van de wereld laten zien hoe gezellig het is in Gennep. Kom op dan. Oké, dames en heren, nog één keer samenvattend. Als het gezellig is, als het de lucht in kan, als het de rond kan draaien, laat het maar zien. Ja, laat het maar zien. Ik liep laatst in de regen en dacht ik heb zo zin. Een weekje op vakantie, dus ik het vliegtuig in. Ik doe mijn mooie shirtje maar weer een keertje aan. En laat ik me vanavond maar even lekker gaan. Weer een goal, mijn t-shirt alweer door, het kwam doorheen. Mijn shirt zonder een jam, wat moet ik nu? Ik heb mijn veld nu, ik doe hem uit. En zing dan hard en luid, shirt uit en zwaaien.
van. Er staat een... Nou, lekker. Ah, stoppen. Ken je er nog één? Ken nog één. Oh, misschien is dat een hint. Wacht even. We zagen ze net al lopen. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Nou, speciaal voor de Gennepse pipi, of pipies. Dames en heren, goed om te horen, Gennep kent haar klassiekers. Het volgende gaan we doen hier op het mooie plein. Met z'n allen iemand uitgezonderd, springen op de maat van de muziek. Nog een keer. We gaan hier op de mooie markt, echt met z'n allen. Springen op de maat van de muziek. Dames en heren, we gaan springen! Ja, la, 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 la. Ja, la, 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 la. Ja, la, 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 la. Ja, la, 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 la. Ja, la, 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 la. Ja, la, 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 la. Ja, la, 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 la. Ja, la, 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 la. Dames en heren, hoogste tijd voor de... Onrazen! En dan kan het op de plaats, jongens, handen op de schouders. 1, 2. En straks zo om een uur of 2. Dan daar in ons stamcafé de deur op slot. Je weet niet wat je ziet. Draaien. Het licht gaat uit de kaarsen aan. De gasten gaan in rijen staan. Hoogste tijd voor het allerlaatste lied. De kastelein en zijn vrouw die gaan ons voor. De hele meute volgt en we zingen allemaal in koor. S'nachts na 2 uur, dan gaan we met z'n allen naar beneden. En wij naar boven waar we trouw beloven dat wij vanaf niet meer slapen gaan. Ja, s'nachts na 2 uur, dan komt het dak hier altijd naar beneden. En wij naar boven waar we trouw beloven tot morgen vroeg door te gaan. Heel goed, heel goed, heel goed. En aan elkaar beloven tot morgen vroeg door te gaan. Let op, let op. Dames en heren, pak je buurman of je buurvrouw even op zijn Grieks. Voor mensen die niet weten wat op zijn Grieks is. Op zijn Grieks is achterlangs. Met je hand en dan zo. Lange lijn naast elkaar, dames en heren. We gaan met z'n allen all-inclusive naar Griekenland. Let op. En we schoppen naar links, rechts, links, rechts, links, rechts, links, rechts. Ja, heel goed, heel goed. En steeds sneller. Hey, steeds sneller, steeds sneller, steeds sneller. Hey, hey, hey. Oké, mensen, zijn we er klaar voor? We gaan springen! Handen in de lucht! En zwaaien! Dames en heren, tijd voor bezinning. Degene die het volgende liedje het hardste meezingt, dat wordt de nieuwe nachtburgemeester van Gennep. En omgeving? Ja, dat is goed. Dubbele functie. Krijg toch allemaal de kleren. Ik. Kinderen willen niet. Ze. De. Wat? Die. Dat. Mijn moeder kan me niet verdragen. Nooit doe ik iets voor haar goed. Op mijn liefde hoef ik ook al niet te vragen. Schelden is alles wat ze doet. Dames en heren, laat ik volgende afspreken. Iedereen minimaal 1 hand in de lucht. 1 hand de lucht in. 1 hand. 1 hand. 10 handen, 10 handen, 10 handen in de lucht. Hey! Had ik maar iemand om van te houden. Hey, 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 hey. 2 zachte armen om me heen. En laat je horen, het lied. Ik voel me zo
Wij vinden dat je trots mag zijn op Gennep. Wacht, die moet even over. Wij vinden dat je trots moet zijn op Gennep. Maar in Gennep kunnen ze het nog zo goed geregeld hebben. Zonder jullie individueel was er niks aan. Dus daarom, dames en heren, dankjewel. Fijn dat wij hier mochten zijn. Hele fijne vastelovend, hele fijne carnaval. En een waanzinnig applaus voor jezelf! Oké, dames en heren, wij zingen hey, jullie zingen ho, laat je horen. Hey, hey, hey. Heel goed. When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. And in my hour of darkness, she is standing right in front of me, speaking words of wisdom, let it be. Ja, we zingen! Let it be, oh let it be, let it be, let it be. Whisper words of wisdom, let it be. Let it be, oh let it be, let it be, let it be. Whisper words of wisdom, let it be. Put your hands up in the air. Even klappen, klappen! Zingen. Hey Jude, Het is mooi. don't make it bad. Lekker. Take a sad song and make it better. Remember to let her into your heart, and you can start to make it Dames en heren, kom maar door. En we zingen met z'n allen, laat je horen. Heel goed. Het programma is boordevol, geniet ervan. Alvast sterkte voor de rest van de week. Wij zeggen bedankt, wij zeggen tot ziens. En wat ons betreft voor de laatste keer een waanzinnig applaus voor jezelf. Dankjewel, doei doei. Dankjewel, het feestteam! Oh jongens, Stan en Frank, dank jullie wel voor jullie komst in de Gennep. We hopen jullie in de toekomst nog veel vaker hier te krijgen, want wat een knallers. Geef ze nog één keer een heel groot applaus! Oh, dat was lekker hè? Dan, ik sta over de lijn. Kijk, fire staat hier. Jij moet niet meer uitkijken. Vorig jaar was ik mijn wimpers ook al bijna kwijt. Het is tijd voor een klein officieel momentje. En daarvoor wil ik graag het podium opvragen. De loco-burgemeester van de gemeente Gennep, Janine van Hulstein. Er gaat iets officieels gebeuren. Daar is ze, dames en heren. Janine. Dag mevrouw de loco-burgemeester. Middag is het inderdaad. Ik ga de microfoon gewoon aan u geven. Dankjewel Pieter. Goedemiddag allemaal. Klein officieel momentje, duurt niet zo heel erg lang, maar ik zou dolgraag de lieve mensen van het bestuur van de stichting De Merzitting naar boven willen vragen. Jongens, kom maar op. En breek je nek niet. En dan komt er nog één. Zijn jullie met z'n drieën tegenwoordig of komen er nog meer? Ja, er komt er nog één. Kijk, struikelt ook naar binnen. Kom, gaan we met z'n allen voor staan. Lieve mensen op de Mert allemaal. Ik ga even tussen jullie in staan. Is dat goed? Ja. Wat een feestelijke dag. Vastelavond is begonnen. En de 2x11e editie van de Merzitting is een feest. Laten we even teruggaan in de tijd. 2x11 jaar geleden stonden jullie hier met je eigen staattafel, je worstje en je kaas en begon het heel klein. En kijk wat het nu is. Hier grote bak, 3500 man en 3000 mensen inmiddels op het Jan Lindersplein.
Hoe mooi is dat? Maar dat gaat niet vanzelf. Daar heb je ontzettend veel voorbereiding, werk en vrijwilligers voor nodig. En deze mensen van de Meertzitting doen dat. Groot applaus! Dik verdiend. Beste mensen van de Meertzitting, lieve schatten. Jullie zijn de motor achter dit evenement. Die de Gennepse gemeenschap absoluut verrijkt. Jullie doen dit met passie, met oog voor traditie, maar ook met de blik op de toekomst. Heel belangrijk. En dankzij jullie is de vaste lavaldier springlevend. Generatie, kijk maar, naar generatie. Daarom wil ik vandaag met grote trots namens de gemeente Gennep onze grote waardering uitspreken voor dit mooie evenement. Want zonder jullie geen Meertzitting, geen plek voor jong en oud, geen evenement dat jaarlijks duizenden mensen samenbrengt. Daarom heb ik de eer, en daar komt ie, om namens de gemeente Gennep de gemeentelijke onderscheiding de Genapia uit te reiken aan jullie. En daarvoor een dik applaus! Ik geef hem aan de voorzitter, Tom. Kijk, alsjeblieft jongen, dik verdiend! En er wordt nog wat bij. Ik heb hier nog een gemeentelijke onderscheiding. Wie wil die? Alsjeblieft. En... We dachten, dan kan ik met een bosje bloemen aankomen, maar vond ik niet zo gepast. Dus ik zei, weet je wat? Doe maar een flesje bubbels. Maar dan hebben we ook een flesje. En dit, jongens, die mag open nu, hè? Dus, de kurk gaat eraf. Ja, dan zijn ze niet zo in bedreven, geloof ik. Of wel, Pieter? Mooi flesje. Zo. Ja, we geven geen lullige cadeautjes. Regende dadelijk toch nog een keer. Precies. Maar dat is dan ook de enige reden. Lukt het? Dit doen ze niet alle dagen, Pieter. Dit duurt best lang, Patrick. Ik denk, jij doet dat met een zwaard. En we lopen gelukkig nog niet uit. Nee, we halen die tijd wel in zo. Daar zit zo'n draaidingetje. Moeten jullie dat nou vertellen? Zo'n draaidingetje? Oh, daar komt hij zo. Daar komt hij zo. Hey! Tof. Jongens, een groot applaus voor het bestuur van de Meertzitting. Zeer verdiende Genapia. Dankjewel, mevrouw de loco-burgemeester. Neem een lekker slokje. En nu jullie er toch staan, ja, hou jij dat ding maar eens even vast. Ga ik heel even... Oh, meneer de voorzitter neemt eerst even een slokje. Ton, ik heb begrepen dat jij ook nog even het woord wil nemen. Heel kort. Want we zijn hier op de feest, niet om te lullen. Ja, ik hou het heel erg kort, ja. Om te beginnen, 2 keer 11 jaar, dat kan niet zonder een geweldig publiek. Dus publiek vanaf 22 jaar geleden tot nu allemaal hartstikke bedankt. Het mooiste publiek van heel Noord-Limburg. Daarnaast, vooral bedankt alle vrijwilligers daar achter de bar. Jullie. Kei bedankt. Zonder die vrijwilligers kunnen we dit feest niet doen. En, maar nog belangrijker, zonder bijvoorbeeld de mensen die hier staan, en dat is bijvoorbeeld Patrick. Patrick heeft er vanaf 2006 de Meertzitting georganiseerd. En Patrick die heeft helaas besloten om ermee te stoppen. Jammer. Toen hij dat een paar jaar geleden zei, zeiden we van dat kan niet, Patrick. Als jij stopt is er geen Meertzitting meer. Dus, kom er nog eens bij staan, Patrick. Dus we zijn heel erg op zoek gegaan. Patrick die deed alles. Van het geluid, podium, bars, drank achter de bars, alles regelen Patrick. En zonder Patrick kan het dus niet. Dus we zijn op zoek gegaan, hebben 4 mensen gevonden om hem te vervangen. En nu is dan het moment daar dat wij helaas afscheid moeten nemen van Patrick. Alhoewel hij het zelf nog niet heel zeker weet, geloof ik. Patrick, ik wil graag voor jullie een geweldig applaus voor Patrick.
En dan hebben we nog een heel mooi cadeautje voor hem. Een klein plankje. En dan zou ik zeggen, dadelijk krijgt hij wat consumptiebonnen en dan wil ik hem niet meer zien. Bedankt. Dankjewel, Ton. Patrick, bedankt. Patrick, bedankt. Dag, Patrick. Volgend jaar gewoon vrijwilliger worden, hè. Zonder jou gaat het niet door, dat weet je. Zo, ja. En het regent cadeautjes op dit moment, moet ik zeggen. En u, sorry, als we een functie zijn zeg ik altijd u, daar ben ik eigenlijk gewend. U heeft nog iets meegebracht, heb ik begrepen, mevrouw de lokale burgemeester, toch? Een kleine verrassing als uitsmijter van deze verrassingsact. Hebben we nog iets heel leuks meegenomen. Wat denk je dat is? Ja, is het iets met 1 miel? 1 miel, 2 miel, 3 miel. Emiel en de Mielekes, jonge mensen, lieve mensen. Samen met het achtergrondkoortje van Emme en Annemarie. Dus mag ik jullie aandacht voor de gouverneur, voor Emiel, voor de burgemeester. Althans, ze zijn allemaal even afgetreden. En die zij gaan jullie zingen. Samen. Daar is ze, de gouverneur. Oké, lieve mensen. We hebben 2 jaar geleden een klein muziekje gemaakt. En dat gaan we nou met jullie doen. Start maar. En alles. Ja, ja, hey. Trainen vast te lopen met de deur. Zweeën, maar hoe heb ik de oplossing ervoor? Sta ik op lijnen of in zalen? Hoef ik nergens te betalen? Want ik ook niet anders voor. Ik zeg ik ben de gouverneur. Zelf, ik ben Emiel. Nee, ik ben Emiel. Emiel overal. Had ik idee? Ik zeg 2 miel. Dan kan je al. Had ik idee? En als ze er even niet meer weet. En zeggen we dat ze Emiel het. En dan ga je vol bestellen, is de prins op helemaal. Dankzij 1 miel, 2 miel, 3 dan carnaval. Kan het vastelavond! Hey! Ooit de ene Joekskapel is kwam. Maar nergens was Pietrutje welkom, want ze zegt de jong en steek blazen. Maar dan ben ik al een beetje Polonaise van ons. En in de Joekskapel beland. Allebei! Want ik zeg, ik ben de muzikant. Ik ben Emiel, ik ben Emiel. Emiel overal. Had ik idee? Ik zeg 1 en ik zeg 2 miel. Een trein aan carnaval. Wat zo jongens? En als je er even niet meer wist. En zeg gewoon dat ze Emiel het allebei. En dan laat je vol bestellen, is de prins op helemaal. Dankzij 1 miel, 2 miel, 3 dan carnaval. Heb ze drama in die leven. Leuk ik als een trala is tralala. Ik ene tip kan geven. Zeg gewoon dat ze Emiel heeft. Lieve mensen, we gaan gouverneur hier. Gouverneur hier. Allemaal. Emiel overal. Had ik idee? Hey, 2 aan carnaval. En als ze er even niet meer is. En zeg gewoon dat ze Emiel heeft. En dan ga je vol bestellen, dus de prins van helemaal. En dan zeg 1 miel, 2 miel, 3 miel, 4 miel, 5 miel, 6 miel, 7 miel, 8 miel, 9, 10 miel, 11 miel. Ja. Dames en heren, de gouverneur. Vastelavond. Wauw.
Gewoon niet te stoppen, die Emiel. Heerlijk. Die mensen kunnen ook alles. Mag ik u hartelijk danken, Emiel? Dankjewel. Meneer de gouverneur, dankjewel. Mooi gezongen en schitterende danspasjes, meneer Teunissen. Super bedankt. Annemarie, wat zit je haar mooi. Geef ze nog één groot applaus. De Emilicus en een achtergrondkoortje. Mag ik een Allah voor Prins Carlo de Eerste? Gaan up. Merenzitting. Doet die mooi. En natuurlijk Prins Stijn. Ja, ook die. Mascottes. Ja, een beetje chauvinistisch mogen we zijn, hè? Ook al zijn we in den vreemde. Ja. Niet boos worden, Gennep, ik hou van jullie. Ja. Het gaat een paar minuutjes duren, maar ze zijn net binnengekomen. Over een minuut of 10 staan hier op dit knalpodium Bjorn en Mieke. En wie houdt er nou niet van Bjorn en Mieke? Volgens mij houdt heel Noord-Limburg van Bjorn en Mieke. En terecht, want zij hebben de Limburgse muziek weer op de kaart gezet. De Limburgse carnavalsmuziek. We gaan heel even de muziekje doen vanuit de DJ. Dus tijd om te gaan plassen. Doe even een rondje. Neem een koekje. Pak wat te eten. We zijn over een kleine 10 minuten bij jullie terug met Bjorn en Mieke. Tot zo! Soms spelen we het hammer, we vinden het zo riek. Dan kun je gewoon weg door zijn muziek. Veel het bezinnen, heb je dat ook. Wie brengt die stemming, wilt je dat ook. Zit je gelukkig, dan zijn we riek. Wir maken Spaß, en ook muziek. Veel het bezinnen, heb je dat ook. Wie brengt die stemming, wilt je dat ook. Zit je gelukkig, dan zijn we riek. Wir maken Spaß en ook muziek. Mit wil doen, ja, dan laat ik u maar gaan. Want samen zitten we met de dan op zien gaan. Dan spelen we nog alle, we vinden het zo lief. Dat kun je gewoon weg door zijn muziek. Voor het bezinnen heb je dat ook. Wir bringen Stemming, wilt je dat ook. Zit je gelukkig, dan zijn we riek. Wir maken Spaß en ook muziek. Für ein bezinnen heb je dat ook. Wir bringen Stemming, wilt je dat ook. Zit je gelukkig, dan zijn we riek. Wir maken Spaß en ook muziek. Allemaal zingen. Da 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 da. Wär ich ein Möbelstück, dann wär ich eine Lampe aus den 70ern. Ich glüh gern vor, ich geh gern aus, mir haut's die Sicherungen aus. Wär ich ein Möbelstück, dann wär ich eine Lampe aus den 70ern. Ich saug die Kernkraftwerke leer, ich lauf auf 8000 Ampere. Wär ich ein Möbelstück, dann wär ich eine Lampe aus den 70ern. Ich glüh gern vor, ich geh gern aus, mir haut's die Sicherungen aus. Wär ich ein Möbelstück,
wackel, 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 Kontakt. Fuß oder? Ich hab einen wackel, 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 Kontakt. Fuß oder? Ich hab einen wackel, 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 Kontakt. Fuß oder? Ich hab einen wackel, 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 Kontakt. Fuß oder? Ich bin nicht so helle, helle in der Kapelle, ich bin retro. Aus schon du, ich geht so. Pietro Lombardi ist ein Intelligenzbolzen gegen mich. Aber hin und wieder flackert bei mir oben auch ein Licht. Und das ist geil so, ich steh gern auf der Leitung. Mein Birndl leidet öfter mal an Spannungsüberschreitung. Gleichstrom, Wechselstrom, Highway to Hell. Wär ich ein Möbelstück, dann wär ich eine Lampe aus den 70ern. Ich glüh gern vor, ich geh gern aus. Mir haut's die Sicherungen aus. Wär ich ein Möbelstück, dann wär ich eine Lampe aus den 70ern. Ich saug die Kernkraftwerke leer. Ich lauf auf 8000 Ampere. Wär ich ein Möbelstück, dann wär ich eine Lampe aus den 70ern. Ich glüh gern vor, ich geh gern aus. Mir haut's die Sicherungen aus. Ich hab einen wackel, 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 Kontakt. Fuß oder? Ich hab einen wackel, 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 Kontakt. Fuß oder? Ich hab einen wackel, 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 Kontakt. Fuß oder? Ich hab einen wackel, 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 Kontakt. Fuß oder? Wenn ich feiern geh, feier ich mit Lampen aus die 60er Jahr. Die klirren nur länger vor, die gingen nicht da aus. Da haut die Sicherung ganz sicher hinaus, wär ich ein Möbel. Gute Fiesta, gute Vollgas, alles geven dan. De wünsche für ein Leben dan. Gelukkig zijn die bed, 4 dagen lang al net perfect. Gute Fiesta, gute iedereen de kindste dan. Je gaat niks meer te wensen dan. Je moet er wat te zien, de zedels voor zich weer. En verrekt is goed of wit. Dat is een schoerman die verjaardag ziet per ongeluk verkeerd. Ja, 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 ja. Nee, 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 nee. Als de diëtist belt en die in de kroeg vertelt dat hij een afstandsschema met een vaste loonsdag ook geldt. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Dan duurt ze gebeten uiteraard. Stuur de vaste lovens als een kaart. Gute Fiesta, gute Vollgas, alles geven dan. De wünsche für het leven dan. Gelukkig zijn mijn bed, 4 dagen lang al net perfect. Gute Fiesta, gute iedereen de kindste dan. Die gaat niet meer te wensen dan. De goede koppen zeer, de zedels voor zich weer. Zit gestrest, ik op dinsdag sms. Of de dorst van vrijdagavond nu nog steeds niet is getest. Ja, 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 ja. Nee, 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 nee. Als de buurman het niet flikt, als ze nog dat net vertrekt, die in een voicemail in te spreken, dat die hoe ze het afgefikt. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Dan duurt ze gebeten uiteraard. Stuur de vaste lovens als een kaart. Heb de goede fiesta, goede Vollgas, alles geven dan. De wünsche für een leven dan. Gelukkig zijn mijn bed, 4 dagen lang aan het perfect. Goede fiesta, goede iedereen de kindste dan. Ik ga niet veel te wensen dan. De goede doppen zeer,
zich weer. Met de groete route, met de groete route, met de groete route, met de groete route, fiesta. Groete volgas alles geven daar. De wunschchauffeur is leven daar. Al heb ik zeg ik ben, 4 dagen lang aan het patent. Groete route, fiesta. Groete iedereen de kindse daar. De ga niet meer te winsten daar. De groete van plezier. De zeros voelt zich weer met de groete route, fiesta. Groete volgas alles geven daar. Gerrit geeft tegen op mij, ik echt niet aan blik, ik wil altijd plezier. De zeros voelt zich weer. Vandaag raken wij de hemel aan, alsof de zwaartekracht nooit bestond. Maakt vastelovend ons los van de grond. Als geluk even niet te vinden is, als de wereld even zonder kleur ligt, als er even niks te winnen is, tot het vastelovens leeg op ons schiet. Want als wij vallen, dan vallen we nog boven. Wij houden ons vast, vast aan vastelovens. Vandaag raken wij de hemel aan, alsof de zwaartekracht nooit bestond. Maakt vastelovend ons los van de grond. Vandaag raken wij de hemel aan, voor eeuwig schade ons weer rond. Maakt vastelovend ons los van de grond. Nou dat alles even beter is, het is alsof wij samen vleugels kriegen en dat gisteren gauw vergeten is. Lente vastelovend leert ons vliegen, want als wij vallen, dan vallen we nog boven. Wij houden ons vast, vast aan vastelovens. Vandaag raken wij de hemel aan, alsof de zwaartekracht nooit bestond. Maakt vastelovend ons los van de grond. Vandaag raken wij de hemel aan, voor eeuwig schade ons weer rond. Maakt vastelovend ons los van de grond. Aldo vast aan vasteloven, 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 aldo vast aan vasteloven. Ja, het is iets over 2. Ze staan hier klaar, dames en heren. We gaan genieten van een fantastisch optreden, want het is de 3e keer dat ze hier op het Gennepse toneel verschijnen. Ze racen door heel Limburg met volle energie. Mag ik een heel groot, warm applaus voor de fantastische Limburgse artiesten Bjorn en Mieke. Gans uit Venray. Welkom. Heel ver weg. Heel ver weg. Goedemiddag, Gennep! Oh, het werd hier maar groter en groter en groter. Niet normaal. Maar de vraag is, werd het ook ieder jaar gezelliger? En gaan we ook ieder jaar harder zingen? Ja, dan gaan we ook hier speciaal vandaag de vastelovend helemaal openen. En dat doen we met altijd open. Ik ben benieuwd. Gaan we allemaal meezingen? En Jontane stut vooraan. Alles nou, goed. Daar gaan we. Niemes, kost mee goed zeggen. En dan? Dat de wereld even stil zou staan. Mieke, Niemes,
die mee uit kost leggen. Dat de leven even stikt zo gaat. En dan komen we. Maar in ons hart zal die dingen begon gaat. Zo blijft de vaste lovend bestaan. Gennep, zien we de kloven? Van over, kun alles open. Van over, zien wij niet te stoppen. Van over, gewoon weinig slapen. Vaste loven. En dan? Nooit meer gesloten. Hey Gennep, waar is het feestje? Waar is het feestje? Alles wat we nou beleven, het maakt niet uit hoe klein het ook is. Alles wat dit ons kan geven, het brengt ons wat we hebben gewist. Oké, Gennep, dit kan een klein beetje harder. Wat dit ons gaat, zal niet in opbegon. Zo blijft de vaste loven bestaan. Zingen van over, alles open. Van over, zien we niet te stoppen. Van over, gewoon weinig slapen. Vaste loven, nooit meer gesloten. Al was de sleutel even kwijt, nou is het toch zo wiet. Er is nog niks Mieke, verloren. we zien hier bijna 4000 man. 4000 man. Ik wil dus 8000 heintjes de lucht in. 8000 heintjes de lucht in. Want... We gaan klappen. Klappen. Hey, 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 hey. Van over, alles open. Van over, zien we niet te stoppen. Van over, gewoon weinig sloten. Vaste loven. En dan? Nooit meer gesloten. Ik durf hem hier ook aan, Mieke. Ik durf hem aan. Zieken zakken, zieken zakken. Zieken zakken, zieken zakken. Dankjewel. Ho, we zien los. De vraag is een beetje, we komen net van het andere plein af. Hallo, hallo. Is het hier gezelliger? Is het hier gezelliger dan het andere plein? Nou ja, jullie hebben wel wat te bewijzen, want we hebben net de primeur gehad van de eerste keer ons nieuwe liedje hier in Gennep. En ik moet zeggen, ze doen best goed met op het andere plein, dus... Ik wil een battle aankomen. Zullen we gaan kijken wie het harder kan? Gaas. Oké, we gaan even oefenen. We staan nog één keer op, zoals het mot met vastelovend nog. Nou, tot dusver staat het andere plein nog voor. Dus Ja, we gaan proberen of dat gaat lukken. Zoals je zegt, geef gaas, jongens. Ja, we gaan nog liedje nummer 7. We staan nog één keer op. Ik ben benieuwd. We staan nog één keer op, zoals een mop met vaste lopen. Michael. Nog één keer op, wat geeft het toch? Jo, we leven het nog. We gaan springen. 3, 2, 1, hi. 3, 2, 1, hi. Als duizend scherven op de grond, waar de terugweg niet bestond, zo weet het einde al voorbij. Kom straks alles weer opnieuw. De ganse nacht te leven gevierd, wil hier die weg, er is nog meer.
Ik blijf hier bij jou staan, als het moment We kijken even naar de boven. Iedereen al boven, wacht vast te lopen overal. We staan nog in Iran, zoals het nog niet vast te lopen. Nog in Iran, wat geeft het toch? In Iran, zoals het nog niet vast te lopen. Nog in Iran, wat geeft het toch? Oké, geen even gewoon. 3, 2, 1, hey! 3, 2, 1, harder! 3, 2, 1, ja! De ganse gaat maar wegonden, door is vast te lopen. Deze nacht maakt ons niet bang, slopen kunnen nog zo lang. Al is de tijd al lang voorbij, dit is ons toestof voor het vee. Je ziet ganzen, het is geen plan, en samen kunnen we dit aan. Iedereen op boven, wacht vast te lopen overal. Gennep. We staan nog in Iran, zoals het nog niet vast te lopen. Nog in Iran, wat geeft het toch? In Iran, zoals het nog niet vast te lopen. Nog in Iran, wat geeft het? Oké, Gennep, nou zijn jullie. We staan nog. Gelijkspel. Zoals het nog niet. Voor de winnaar, voor de winnaar. Nog. Wat geeft het toch? Je wil even nog. In Iran, zoals het nog niet vast te lopen. Nog in Iran, wat geeft het toch? In Iran, zoals het nog niet vast te lopen. Nog in Iran, wat geeft het toch? Jo, we leven nog. Ah, Mieke. Oké. Jullie hebben gewonnen. Voorsprong. Maar, dit is nipt. Het was een nipte overwinning. En we gaan kijken of we dat een klein beetje... Minimaal. Ja, we hebben een liedje op de plank liggen wat we hopelijk wel samen iets harder met kunnen zingen. Het gaat over prinsen, prinsessen, de kronen en de veren. Zijn er toevallig prinsen en prinsessen binnen hier? Of wel? Zien er wat prinsen en prinsessen? Oh, dat zien er? Oh, nou speciaal voor die prinsen en prinsessen. We gaan naar liedje nummer 3. We gaan nog dromen met de... Nou Mieke, je hoort het. Los gewoon. Sluit de ogen. Zingen. Vogeldromen. Ik wil Mieke gaan niet huren. Onder het waken van de boom. Gaan hem toch om, hè? Prinsen, prinsessen, koningen en veren. Kinderen zien al wat ze straks willen werden. En toen lokaal ontstond. Als de diep dan stil blijft staan. En hoe is het toch? En in vaste lopen de loeken op het hoofd. Dan kunnen we dromen. Dromen met de ogen op. Vieren leven mag het mooi. Vaste lopen en een zwoord. Dan kunnen we dromen. Dromen met de ogen op. Vieren leven mag het mooi. Vaste lopen en een zwoord. Stilte gevangen. Leven komt binnen, we gaan nooit meer naar bed. Nooit meer naar bed. Ja, nou is het echt waar. Confetti als parels, regen door het bos. Liefde in alles, de droom is begonnen. Maar we was nog lang niet klaar. Als de dief
dat stil blijft staan. Ja, en het is zoiets, Mieke. En met vastgelopen, de loeken op de grond. En of dat kan harder, dan kunnen we dromen. Dromen in de ogen op. Hier het leven maakt het voor. Vastgelopen en het schoon, dan kunnen we dromen. Dromen in de ogen op. Hier het leven maakt het voor. Vastgelopen en het schoon. Maar als het gedaan is en wel de laatste toon, dan groeit het verlangen, het diepste verlangen, nog 4 keer terug te gaan. We gaan nog het Gennemskoer, dan gaan we. Dan kunnen we dromen. Ik ben benieuwd. Kelly? Dan kunnen we dromen, dromen in de ogen op. Vier het leven, maak het mooi, vastgelovend kennis schoon. Applausje voor Rochelle! Ja, en nou het plein zo vol zit. Ik zie het, er loopt hier kunst rond gewoon, dat is ongelooflijk. De Mona Lisa is erop. Hey, zullen we elkaar stevig beetpakken? We pakken elkaar stevig, erm en erm. We gaan even sjoekelen met z'n allen. Liek me een mooi idee om even te gaan sjoekelen met z'n allen. Het is koud, het is koud. Het is dus koud, we pakken elkaar stevig vast. We hebben nog een liedje opgemaakt. Jullie hebben dadelijk maar 1 taak. En dat is dadelijk... Hey, hey, hey. Lukt dat? We gaan even oefenen. 3, 2, 1. Hey. Hey, hey, hey. Ja, dat gaat weer gewoon nog de avond. En dat is volgens mij liedje nummer 08 of 09. Hopen we dan maar. Klopt dat? Ik zou zeggen, Lotgo. La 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 la. En het plein van links, rechts, links. De wind is gaan waaien, de oers van het zeien. De vaste loven is hier. De ganse dag rennen, het zal nooit gewoon wennen. Vandaag zien wij ons niet meer. Maar dan pakte mijn hand en zie jou straks weg. Al duurt de nacht lang. De nacht is nog zo ver. Met de oven. En ga even opletten, hè? De weg van ons. Hey! Vastelovend wordt alles begon. Hallo! De oven, ik beloof het, laat ik ook niet meer los. Deze oven, voor altijd van ons. Ja, een klein beetje romantiek hier. Al dit spektakel, gezoek en gekakel, trekt aan mijn ogen voorbij. Maar straks is het duister en huur ik of fluister en vier is een oven met mee. Ik ben er weg, dan pakte mijn hand en zie jou straks weg. Al duurt de nacht lang, maar de nacht is nog zo ver. Bent een oven, de weg van ons. Vastelovend wordt alles begon. De dames van de kroon. De oven, ik beloof het, laat ik ook niet meer los. Deze oven, voor altijd van ons. Voor de mensen die de tekst niet kennen, we gaan het heel makkelijk maken. La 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 la. Ja la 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 la. En links, rechts, links. Bent een oven.
demmert van ons. Vastelovend wordt alles beroerd. De noven, ik beloof het, laat ik ook niet meer los. Deze noven verhaalt niet van ons. Ja, deze noven verhaalt niet van ons. Dankjewel! Ik moet even een foto maken, wacht. Ik ook, ik wil We gaan ook even een foto maken. roepen, Nou, roepen lachen, hier. hè, lachen, lachen. 3, 2, 1. Oh, wacht, het is een selfie, wacht. Dit kan ook. We zien aan het filmen. Kijk, alsjeblieft. Hey, zullen we nog een liedje gewoon wat we allemaal mee kunnen zingen? Is dat een idee? Is dat een idee? Moeten we eens oefenen? Zal ik hem eens inzetten? Zet hem eens in. 1000 sterren, daar ben ik de. En dan? Lach nog van geluk. Zullen we hem doen? Zullen we hem gewoon doen? We gaan naar 1000 sterren. Ik ben benieuwd als een klutje bij jou aan de hand. Stond pas net op mijn bier. Michael Kusters, wie is dat dan? Je leert het meezien. Pio op de nek, ach dat was te gek. En de wereld was mooi. In het ovenlicht zie ik jouw gezicht. Of ik hier met ons stooi. Want als ik moest gaan slapen of zoeken op boven. Is het, kun je dat zien? Als ik er straks niet meer ben, denk dan aan deze zin. En Gennep, we gaan springen! 1000 sterren bovenaan, toch ben ik de ene man. Lach nog boven, laat ze stralen van de laan. 1000 lentes die wordt dan, met vaste loven aan. Lach nog boven, laat ze stralen van de laan. Gennep, zwijgen! Oh, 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 oh. Zelfde pekjes aan, met de neus vooraan, kinderjaren voorbij. Zoveel joeks gehad, als ze wisten wat, keert gegeven aan mij. Ik heb van ogen geleerd hoe het werd gevierd, alles samen gedaan. Als pleks geen identiteit, dat raakt er nooit meer kwijt en zal blijven bestaan. Want als ik moest gaan slapen of zoeken naar boven, is het, kun je dat zien? Als ik er straks niet meer ben, denk dan aan deze zin. Gennep! En dit kan nog veel harder zingen en springen. 1000 sterren bovenaan, toch ben ik de ene man. Ik zou zeggen, goed hè? 1000 lentes die wordt dan, met vaste loven aan. Lach nog boven, laat ze snoren van de lijn. Zwijgen! Oh, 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 oh. 1000 lentes die gaan dan, met vaste loven aan. Lach nog boven, laat ze snoren van de lijn. Oh, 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 oh. Waar is dat koor? Oh, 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 oh. Ik zeg een applaus voor jullie zelf. Dankjewel. Bjorn en Mieke. Hoi. Oh, jongens. Wat een feest en wat een prachtig gezicht om hier 4000 man jullie liedjes luidkeels mee
tussenin zingen. Lekker is dat, hè? Lekker is dat, hè? Maar wen niet. En wat zo mooi is, daar moest ik net aan denken bij Duizend Sterren. De laatste jaren, zoals we bij een jeugdbal hebben, en dan zie je al die kleintjes ook al volop Limburgs meezingen. Terwijl het hier echt aan het wegzakken was. En dat hebben jullie teruggegeven. Oeh, dat is Dank u wel fijn, daarvoor. dat is echt fijn. heel erg mooi. Hey jongens, willen we er nog eentje van Bjorn en Mieke? Tenminste, zit dat nog op de tijd? Dat lukt wel, toch? En dan Ja, voor Gennep wel. Willen we er nog eentje van Bjorn en Mieke? Zullen we dat gaan doen dan? Lijkt me heel Dat strak gaan we doen, plan. gaan we doen. Dank jullie wel. We gaan er nog één doen, maar dan moeten jullie wel verdienen. Ja, lukt dat? Dus als we dadelijk zingen, we gaan nog even tot we gans alleen hier staan. Nog even. Zullen we dat gaan doen dan? Het is duidelijk welk nummer we gaan doen, hè? Hi, Schat. We gaan nog even. Ja, daar is hij, daar is hij. De stem kapot, de buurt gaan smuggen stom. Mijn verstand zit stop, mijn gevoel wil blijven gaan. Met de deur zacht eraan is sterker dan de pijn. Oh Mieke, vastelovend, ik wil nergens anders zien. Gennep, vastelovend, ik wil. dat komt dan even goed uit. We gaan nog even tot we gans alleen hier staan. Nog even tot de zon wint van de noord. Net vastelovend niet naar huis toe. Wil eens blijven gaan, toch nog even is gewoon. En dan komen we weer. Zwijgen. Oh, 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 mijn blik verrooid, ik vecht mijn tranen weg. Het is echt wel warm, hè? De opgespaarde slot en het oogbed. Nog hier een zucht, nog één keer vol daarin. We zingen het nog één keer voor, hè? Vastelovend, ik wil nergens anders zien. Gennep! Vastelovend. Yes. Oh. We gaan nog even tot we gans alleen hier staan. Nog even tot de zon wint van de noord. Met vastelovend niet naar huis toe. Wil eens blijven gaan, toch nog even is gewoon. Wat een mooie bellen dit uur, ja. Het laatste stukje van de nacht, de laatste vastelovenskracht. Het laatste alles dat ik geef, het laatste voelen dat ik leef. Oké, Gennep, hoe zien al die handjes? Oh, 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 oh. En dan wil ik nog één keer u volle borst huren. Met z'n allen. We gaan nog even tot we gans alleen hier staan. Nog even tot de zon wint van de noord. Met vastelovend niet naar huis toe. Wil eens blijven gaan, tot nog even is gewoon. En nog één keer dan, tot nog even is gedaan. Gennep, dankjewel. Fijne Vastelovend. Bjorn en Mieke, dank jullie wel. Geef ze nog één keer een heel groot applaus. En ik weet zeker dat we jullie in de toekomst hier nog terug gaan zien. Dat hoop ik wel, dat hoop ik wel. Een hele fijne carnaval, goede vastelovend. En merci wel voor dit mooie optreden. Dankjewel. Hoi, hoi. Dan gaan ze even zwaaien. Dag Bjorn, dag Mieke. Het zijn toch helden ook, hè? Oh, ik hou van ze. Goed. Maar het is 22-jarig jubileum. En dat wil zeggen dat de ene knaller na de andere komt. Want helemaal uit Roermond staat hij hier al klaar.
Hij staat te trappelen. Het is een routinier. Het is een rot in het vak. En hij weet elke zaal op zijn kop te zetten. Ik kijk even naar Sjoerd, want zonder Sjoerd mag ik nooit... Hallo? Wat zeg je? Front of house? Ja, ik kijk even naar Bart. Kunnen we? Ja, er wordt geknikt. Nee, die komt straks. Rustig maar. Ze is onderweg. We zijn er aan het verzorgen. Oh, Benny. Ik stond Beppie. Nee, maar Beppie komt straks. Maar nu komt Benny. Inderdaad. Jongens en meisjes, dames en heren. Hier komt Big Benny. Hoi, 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 hoi. Ik zie ook veel jeugd, hè. Wat overdruk gas geven. Aan de andere kant zit van het gas af, hè. Oké, mannen, dames, 2 handen op elkaar, een beetje meeklappen hier. Vasthouden, gas. Gaan we 2024. 4 gewoon gas geven. Hey, G, hey, G. Hop, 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 hop. Van 's morgens vroeg tot 's avonds laat zijn we druk aan de gang. En alles is al ingepland, de dag duurt nooit te lang. We werken hard en doen ons best om te snappen aan de sleur. En op het laatst is de plat en dan gaan langzaam de handen omhoog. Allemaal die handen omhoog, hoe zijn die handjes? Maar er is nu geen weg meer terug, en dat kan altijd nog één keer. En het vanochtend maken, en het van die handjes. Lekker wel. Volle gas. Ho. Hallo die shellwietsers. Steeds nog wat primus klaar. Overstept ik de Belgendoos. De buren weten dat niet eens dat ze al jaren hebben herboos. De mensen spreken van te wel, wie goed dat het teruggeeft. En op de laatst is de platpink toch weer leeg en op de bank niks meer steeds. Maar er is nu geen weg meer terug, dat kan altijd nog één keer. En het vanochtend maken, oh die handjes. Ik is weer naar de eigen deur. En eigenlijk niet, bij ieder gezicht, iedereen komt aan de beurt. Maar er is geen weg meer terug, dat kan altijd nog één keer. En het vanochtend maken, dames en heren, en allemaal een beetje met klappen. Oké, de handen omhoog, de handen omhoog. Hoe zijn die handjes? Ho. Hop, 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 hop. Wat een feestje, wat een feestje. Is dit het goede tempo? Of nog meer gas? Dames en heren, stik eens even 2 handen omhoog. 2 handen omhoog, 2 handen omhoog. Oog achter op het plein, 2 handen omhoog. Ik ben een beest. Gas. Gaan we 2024. De opening. We gaan de handen omhoog steken. En vallen we die handen omhoog. En laat die energie los. Laat die energie los. Zing de gloor weer. Ik zeg zing de gloor weer. Gas.
Let op. Vier gewoon. Vier gewoon. Vier gewoon. Vier gewoon. Springen. Hey, zie. En dan in ons eigen dialect. Ik stond laatst op de bank en zag tegen die haai. Nu dat ik van de gaai. Maar schat zit niet bekend. Ik weet niet wat het is. Het is net of ik het mis. Nu weet wat ik bedoel. Ga kijken naar de kast. Kom maar langzaam de handen omhoog. Allemaal die handjes. Ga kijken naar de kast. Kom, geef graag mee de jas. Hey, 2, 3, ja. Hoi, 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 hoi. Ik moet zeggen, ik ben een mens. Ik ken net de zang naar feest. Hier moet je nu beginnen, dat gaat wel even goed. Dan kom ik als mijn bloed. Dit bühne is mijn welt. Ik sta hier dominee. Ik ben in de bühne bij. Ik ben van vlees en bloed. Dat het maar verrekt. Kom maar langzaam de handen omhoog. Allemaal die handjes. Het dat het maar verrekt. Geef gas niet één graag. Hey, zie 3, ja. Hoi, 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 hoi. Dames en heren, kom maar even naar de 2 handen omhoog, 2 handen omhoog, 2 handen omhoog. We gaan zwaaien. En later ben ik aan, zit ik in de hoes, hoor ik al even schmoes. Kijk dan nu in zijn nacht, denk ik bruggen achteraan, dus zit er ook achter het raam. En waar ik nog kan zien, ik ben je gewend, nachtvisie in de stand. En waar ik nog kan zien, even de jeugd, even de jeugd, even de jeugd, we gaan springen! Hoi, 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 hoi! Ik moet zeggen, ik ben een beest. Ik ken net zo'n feest. En het is kieswater. Oh! Ik moet zeggen, ik ben een beest. Ik ken net zo'n feest. Je mannen hier van het Gaasavond, ik weet gewoon wat het betekent een schele wiekster. Een schele wiekster. Schele wiekster. Schele. Hang je omhoog, minuutennummer, schele wiekster. Dames en heren, gewoon je handje. Hop, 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 hop. Speciaal voor mijn kamerij. Onze beste kameraad en het probleem, het drinkt niet door. En als er dan bestellen moet, dan roep heel Gennep in koor. Hey, Shelle Wiekster, kijk eens naar ons naast. Hey, Shelle Wiekster, geef eens even gaas. Hey, Shelle Wiekster, maar je kunderlijke man. Hey, voor die handje. Ja. Shelle Wiekster. Shelle Wiekster. Ja. Hij werd slim, hij werd slim.
Onze beste kameraad, dat is een goed idee. Als we nu een rondje houdt, bestelt er direct twee. Hey, Sjelle Wiekser, kijk eens nog glaas. Hey, Sjelle Wiekser, geef eens even gas. Hey, Sjelle Wiekser, maar jouw kinderlijke van. Hey, Sjelle Wiekser, ga eens weer horen man. Ja, ja, la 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 la. Ja, ja, la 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 la. Dan zal ik het goed zeggen, maar ik het niet. Ja, la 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 la. Ja. Hey, Sjelle. Is lekker. Ja. Ja, la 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 la. Ja. Ja, la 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 la. Oké, gaan we. En nu de handen omhoog. Allemaal die handen omhoog. 1, 2, 3, ja. Ja. Sjelle Wiekser. Sjelle Wiekser. Zing het. Ja, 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 ja. Sjelle Wiekser. Oh, oh, oh. Dit is lekker gas. Mijn ene kameraad aan de top, de kroegen sloten achteraan. 4 zijn er nog steeds niet aangebied. Kinderkaro's leven lang, samen stoel gaan op. En doe die handen omhoog, allemaal die handen omhoog. Oog achter me blij, die handjes. Oh, ik hoor niks. Gas. Samen dansen in een discotheek. Jachten de breuken naar de kiek. Vulden ons en maakt ze aan zijn stoel. Cabaret, wilt ze de koers. Get ze weer naar hem zo, die moet neer de handen omhoog. Zongen weer gewoon die handjes. Oh, ik hoor niks. Sjelle Wiekser. Oh, oh, oh. Danny Jackson. Drinken samen nog een glas. Eerst een piepje, dan de vaas. Doe de laatste druppel van het vaat. Ik gedaan muziek dus nog. En poetje komt de zon weer op. En morgen vroeg is Gennep weer aan het zingen. Oh, lekker. Hey, 2, 3, ja. Geef Big Benny op de luchtgitaar. Helemaal op de luchtgitaar. Dat kan over hem in. De luchtgitaar. Naast, samen gaan we weer flink gaas. Doorgaat het einde van de nacht. Nog hele keer.
Is de jeugd ook hier? Is de jeugd al een beetje kachel? Ik ben kachel, daarom dat ik wachel. En voor de dames, we gaan middansen en we gaan middansen. Ik ben kachel. Ik ben kachel, daarom dat ik wachel. Stond wankel op mijn been, dat lukken is zo fijn. Ik denk alles als het maar naar de veld is. De meisjes kloeken met. Dames, we gaan dansen. Ik ben kachel. Ik ben kachel. Zoals ik breek de weg, dat kan me niet verschillen. Ik drink me tussen genen, met schoenen de frisse gelen. Ik luk het weekend door, drink netjes maar een grootje. Oké, let op, de linkse handeboog, de linkse handeboog. Ik ben kachel, daarom dat ik wachel. Stond wankel op mijn been, dat kloeken is zo fijn. Ik denk alles, als het maar naar de vuil is. De meisjes kloeken. Zullen we weer gaan dansen? Ik ben kachel. Ik ben kachel. De zakken drinkt te veel, dat kan me niet verrekken. Ik blijf zo lang ik leef en al dat lekkers lekker. Een beetje ordinair, laat die lazer het nummer klinken. Met de camera, ik ga hem naar het. Ik wil die handen omhoog, allemaal die handen omhoog, we gaan gas geven. Ik ben kachel, daarom dat ik wachel. Zo wankel op mijn been, dat kloeken is zo fijn. Ik drink alles, als het maar naar de vuil is. De meisjes kloeken met, als welkom in zit. Ik ben kachel, daarom dat ik wachel, daarom dat ik wachel, en daarom dat ik wachel. Ga hem, hou je handje! Ik ben kachel. Hoi, hoi, hoi! Ik ben kachel. Geluk! Ik ben kachel. Ik ben kachel. Is nog weer een van de vriend is voor even, kameraad het ganse leven. Will Griggs on fire! Wat hebben we nog fijn weer vandaag, ja? Wat hebben we fijn weer? Vriend is voor even, kameraad het ganse leven. Du schrijft me door mijn ogen, du zit me in mijn vriend. En als we lachen janken, dan beslist deze wie. Er komt er geen alles, met de kameraad en ik. Zo hang je op ene boek, ene mooi en een gezicht. Want ene vlees, beste maar voor ene die, ja doe ik zo. En de bezoek zo wie, maar kameraad. Maar die is toe, dames en heren, we gaan zingen, vriendje voor even. Kameraden gaan ze leven. Vriend is voor eeuwig, kameraden vuren. Vriend is voor eeuwig, kameraden. En vriend is voor eeuwig. Gooi je handje. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Vriend is voor eeuwig, vriend is voor eeuwig, vriend is voor eeuwig. Kameraden vuren leven, vriend is voor eeuwig, vriend is voor eeuwig, vriend is voor eeuwig. Moet ze even openmaken. Kan ik dan hier zo, hier zo? Waar snel, je moet zingen, jong. Jo. Schrijf me door mijn oren, nu zit me in mijn vriend. En als we lachen janken, dan beslist steeds wie. Er komt er geen alles, met de kameraad en ik. Zo hang op ene boek, ene mooi en een gezicht. Let op! Want ene vuist,
Bussen, maanden en het niet, ja, doe ik zon. En de bussen zo niet, maar kan weer rood. Blies toen uit in Nederland, ja, zie en zie. Maar toen ik nog maar niet bang. Vriend is vereeuwigd. Het vriend is vereeuwigd. Het vriend is vereeuwigd. Kan hem, hoe zit die Heintje? Na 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 na. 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 Vriend is vereeuwigd, vriend is vereeuwigd, vriend is vereeuwigd. Kan mij door de vuren leven, vriend is vereeuwigd, vriend is vereeuwigd, vriend is vereeuwigd. Nog één keer. Ho, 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 ho. Wat een feestje. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Oi, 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 oi. Als we vol kunnen drinken, mannen en dames, dan moet de tap lopen. Een liedje 1994. Riet op de tap. Gas. Hier op de tap. En trek nu niet zo'n gekke snoet. Hier op de tap. Kom pak die kwetsjes goed. Polonaise! Hop, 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 hop. Ho! Je goede voeten, jong. De Polonaise door de zaal. Links en rechts, dat is de gaan. Met vol plezier hier door die stoel. Drummenig in dat gevoel. Hey, zie die. Hier op de tap. We weten niet wat morgen is. Hier op de tap. Vandaag joh is het hier niet mis. Hier op de tap. En trek nu niet zo'n gekke snoet. Hier op de tap. Kom pak die kwetsnoer nog eens voet. Geef kaas. Achterin met allemaal, tot de lessen niet meer kan. Weer gewoon nog lang, niet does, want die aaien stok niet toes. Hey, zie die. Hier op de tap, we weten niet wat morgen is. Hier op de tap, vandaag joh is het hier niet mis. Hier op de tap, en trek nu niet zo'n gekke snoet. Hier op de tap, kom pak die kwetsnoer nog eens voet. En nu volle gas. Hop, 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 hop. Wat een feestje. Hoi, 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 dit is de wilde jong. Dames en heren, nog één keer. Hey, hey, ho, ho. Hey, ho, hey, hey. Hey, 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 hey. Lekker flip nou, hè. Gennep, kamerui, vriendinnen, leef vastgelopen vriend, dankjewel voor de aandacht. Het is terug. Gennep kreeg je weer wat ik kreeg. Ik ben blij dat ik hier mag staan. Zo'n vastgelopen en tot de volgende keer. Hoi! Big Benny! Och Benny, je stond hier op een horloge te kijken, maar dat is nergens voor nodig. Vooral maken we altijd tijd, dat weet je toch? Want er staat hier jouw eigen fanclub vooraan. Ja, is het nog geen gas of van het gas af? Want hij is niet alleen een begenadigd zanger, maar ook een fantastisch acteur als je de reclame hebt gezien. Benny, ik durf het bijna niet te vragen, maar wij willen het programma wel een beetje oprekken. Als jij misschien nog... ja, zal ik even vragen als ze het willen? Willen jullie nog een liedje van Big Benny? Lijkt me duidelijk. Jong, zet hem op. Je mag kiezen. Ik kan zingen... Drink het bier als het koud is. Limbo pakt die olé. Ja.
Wat zegt ze hier? Bier en whisky. Bier met bier en whisky. Limbo Party. Ja, die hebben me gesteund en mijn camerau ook. Limbo Party, hollé! Limbo Party, hollé. Alles is hier oké. Oi, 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 oi. Limbo Party, hollé. En de weg op de wegen. Limbo Party, hollé. Hop, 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 hop. Alles is hier oké. Oi, oi, oi. Limbo Party, hollé. En de wekkers hebben. Limbo Party, hollé. Alles is hier oké. Chique Voli. Chique Voli, hollé. En de wekkers hebben. Let op, ja. Ik sta hier met mijn camera gezellig aan de tand. We hebben misschien al een bierlap. De whisky's en ik veel niet. Wat hebben we weer toch één plezier. De Brody komt naar binnen. De barbecue los. Het feestje kan beginnen, oh yeah. We gaan hier in met elkaar. Ik zeg u hier niet. En op een nacht zing ik er nog twee. Oh yeah, oh yeah. Limbo Party, hollé. Alles is hier oké. Hoi, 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 hoi. Limbo Party, hollé. Kijk je de branders aan je. Alle wekkers hebben. Limbo Party, hollé. Alles is hier oké. Chique Voli. Chique Voli, hollé. En dan gaan we die handjes. En de wekkers hebben. Oh, oh, oh. Zo. Nog een halve liter snijden. En dan sneller de plee. En morgen geeft het heksenpité. Oh yeah, oh yeah. Limbo Party, hollé. Alles is hier oké. Ik wil vandaag niet drinken. Limbo Party, hollé. En de wekkers hebben. Limbo Party, hollé. Alles is hier oké. Chique Voli. Chique Voli, hollé. En dan gaan die handjes. En de wekkers hebben. Oh, oh, oh. Limbo Party, hollé. Oh, oh, oh. Olé, Big Benny, geef hem een heel groot applaus. Hey, mag ik je hartelijk bedanken voor deze schitterende optreden en een hele mooie vastelovend geweest. Heb je nog druk? Ik heb nog ongeveer 8 stuks. Maar ik ga even afzien nemen. Oh, dat doet het goed, doe het goed. Ga hem, dankjewel. Ah, daar gaat hij, onze Benny. God, jongens, wat een optreden. Vonden jullie het een beetje leuk hier vooraan? Ja. Hey, hoe ben jij verkleed? Ben jij verkleed als John Tana? Ben jij fan van John Tana? Nou, dan heb jij geluk, jongen. Het is jouw geluksdag. Ik heb net even gekeken. Hij staat klaar. Want na Bjorn en Mieke, na Big Benny, kan het gewoon niet op. Komt hier uit Marseille via Maastricht gewoon naar Gennep. John Tana! En daar staat hij. Ben je er klaar voor? Dan zou ik zeggen, geef hem een heel warm welkom. Hier komt John Tana. Wij presenteren John Tana, die iconen van Maastricht. Grande levensgenieter. En niet te vergeten een mensenmens. Francofiel, maar ook een anonieme ondernemer in een grote levenskunstenaar.
Ook nog die hoofdsponsor van het proevenement in Maastricht. Wereldberoemd, van Nazareth tot aan Meers. En zelfs in die penitentiaire inrichting Maastricht Overmaas. Maar u kunt gewoon zeggen, John, na 20 jaar is hij terug vanuit Marseille. John Tana. Een goeiemiddag samen! Ik heb een fruisje. Heb ik zin in een feestje? Dag over! Hier sind wir tous met die Gordijnentouw, een gläsje Sauvignon, genieten. Ich hab mich doch mehr das abgemacht, fritters nicht angeracht, kein Flieten. Ich hab noch Boven an den Kleierkast, kein Band an mich noch was, klein Pätschke. De TV auf een klein beetje sfeer, daar is dat nummer weer van Franske. Die handjes in de lach. Es ist mir überall, ich kann er nichts an doen. Maar met die Karneval verleer ich mich dazu. Een stom gesprek, niks geht hij op niveau. De krijs een tijdsgedoe aan een dame. Ich frag, ob sich noch ein Zigarett für mich, na will ich nicht verfliehen, verschwammen. In dat Feder ist het erg druk, denk dat mijn plan is weg, kan wij. Maar lieve schat, mag ik met dich naar huis, weer samen in de douche, geen geleien. Die handjes in de lach. Dus is mir überall, ich kann er nichts aan doen. Maar met de Karneval verleer ik mijn fatsoen. De schminkfijn gist op plak nog op mijn fles. Mijn stem is erg heet, geen breitje. De vrouw leidt essen met het mijn plezier. De maatschappij willen weer een krijtje. Ik kom bij het weer met een gebakken ei, een klein steek erbij, een drapje. Het halve liters in een altitude, hoop dat ik gerne zie. Schwoorkipje, die handjes in de lach. Dus is mij überall, ik kan er niks aan doen. Maar met de Karneval verleer ik mijn fatsoen. En nog een keer. Dus is mij überall, ik kan er niks aan doen. Maar met de Karneval verleer ich mijn fatsoen. Dus is mir überall, ich kann er nichts aan doen. Maar met de Karneval verleer ich mijn fatsoen. Dus is mir überall, ich kann er nichts aan doen. Maar met de Karneval verleer ich mijn fatsoen. Dankjewel dames en heren, wat het gezellig dat je mocht zien vanavond. Dames en heren, 3 jaar geleden heb ik een liedje gemaakt. Dat liedje, dat gaat over Pour Saint-Minard. Ik weet niet of je de tekst kent, misschien een beetje let op. Ik weet het nog God. Ze mag mij hier gaan. En een picknick bedacht. Denk dat de rest maar bespaart. Dag over. Ik weet het nog goed, zo'n meiden leren kennen. Ze mag mij hier gaan, maar niet de vriendinnen. En een picknick bedacht, om mijn hartje te winnen. Denk dat de rest maar bespaart. Ja! Ik wil zijn in haar. Het was alleen voor de lol. Ik was zeker niks meer. Ja, we knoeven de geit. En toen wordt ze een tiger in mijn heunen kapot. Wist niet wat er passierde. Ze besprong niet toen dat. Ja! Ik wil zijn in haar. Ben ik kiesbaar geweest.
Een kieskus te kopen en mijn fiets was geklapt. Dus toen moest ik gaan lopen, een fles wien in mijn hand. Het was echt geen goeie kopen, maar van een goed jaar. Ja, ik wil zijn mijn hart. Ze dronk bis af, ze wilde vlug pieken, laat haar dicht gedaan. Dat waren tactieken, ik moest daar op weg. Anders zou ik bezwieken, aber war nicht toen er klaar. Ja, ik zijn mijn hart. Ik weet het nog goed, zullen wij leren kennen. Ze mocht niet heel geen, maar niet de vriendinnen. En het picknick bedacht, om een hartje te winnen. Dit op de rest maar bezwaar. Ja, ik zijn mijn hart. Genep, het is echt gezellig! Bij vorderen vrijwillige huren en zien springen. Dag over. Ik weet het nog goed, zullen mij leren kennen. Ze mocht niet heel geen, maar niet de vriendinnen. En het picknick bedacht, om mijn hartje te winnen. Denk dat de rest maar eens voor springen. Ik wil zijn mijn hart. Ik weet het nog goed, zullen mij leren kennen. Ze mocht niet heel geen, maar niet de vriendinnen. En het picknick bedacht, om mijn hartje te winnen. Ik doe de rest maar eens voor. Ja, ik wil zijn mijn hart. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja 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 la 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 la. Een supergoed applaus voor uzelf. Godje. Dames en heren, mevrouwske, zijn jullie met servetten in de zaal? Of in de zaal op het plein? En zo gaan daarachter, drie. En zo gaan servetten hebt, pak de sjaal, de muts, de handschoen, hou je niet langer met de zwaaien. Daar gewoon van. Crème brûlée, roquefort, salade niçoise, pâté, gratin, Châteauneuf du Pape, niks overslaan, dan kom ik mij rond. Kijk mich niet raar aan, ik eet wat van dich, is blijven staan. Ik wil een dessert, voordat ik ga, dan kom ik mij rond. Zeker dat klaver! Dit op alle weten, ik hoef van gisteren niks te weten. Al het kan werken moeten kan, dan kom ik weer op. Een frikandellen kouwen, maar mij doet die vreed zal slowen. Ik in de druk neem niet weer stond, dan kom ik weer op. De hoes had zich bewegen, al het aan mij is gaan bewegen. Domme boek en ik niet zon, dan kom ik weer op. Het kleine die niet passen, dat zal ik zeker niet verrassen. Tommel met kies tot aan de mond, dan kom ik weer op. Dan kom ik maar geen om. La vie draait om een meter. Met z'n allen. Dan kom ik maar geen om. Ik ben het morgen toch weer vergeten. Genep, ik wil eens steeds springen. Crème brûlée, roquefort, salade niçoise, pâté, gratin, Châteauneuf du Pape, niks overslaan, dan kom ik weer op. Kijk mich niet raar aan, ik eet van die is blijven staan. Ik wil een dessert voordat ik ga, dan kom ik weer op. Bitterballen vreten, ik hoef van gisteren niks te weten. Al het kan werken moeten kan, dan kom ik weer op. Een frikandellen kouwen, maar wie niet doet die vreed zal slowen. Ik in de druk neem niet weer stop, dan kom ik weer op. De hoes dat zich bewegen, dat het aan mij is kan bewegen. Dommere boeken, ik niet zo, dan kom ik weer op. Kleien die niet passen, dat zal ik zeker niet verrassen. Dommel met kies door aan de man, dan kom ik weer op. Dag over! Met z'n allen! Crème brûlée, roquefort, salade niçoise, pâté, gratin, Châteauneuf du Pape, niks overslaan, dan kom ik weer op.
Krieg mich nicht heran, ich eher von dir geblieben schon. Ich glaube bisher verdammt ich schon, komm ich mehr rum. Blätter, Bauen, Friede, ich war gestern nichts bewegt, aber kein Bild gemütet, komm ich mehr rum. Frikandelle, gouden mannen en du, die vreed zo slow, ik ben niet leuk en nieuw is vol, dan kom ik weer op. Dan kom ik weer op. Dankjewel, ik heb een fruisje. Heb je zin in een beetje tempo? Dag over! Okay, ich hau nicht zu viel Sporten auf Kine, die kannst du wel betalen in Termine, een heel gezellig plekje waar oude lekkers zitten. En zondag na de hockey is ze daar van bloed titten. Ja, dan begint het feest, dan zit die ganse zak nog vet. Maar hij maakt dan niks goed, want hij is geen ver. Die al is in de buurt, daar kon ik meer begooien. Dat is vries in de kantine, dat is vries in de kantine. Ja, bis in de buurt, daar kon ik meer begooien. Dat is vries in de kantine, het gaat niet vet, dat zing je met. Ja, bis in de buurt, daar kon ik meer begooien. Dat is vries in de kantine, dat is vries in de kantine. Ja, bis in de buurt, daar kon ik meer begooien. Dat is vries in de kantine, het gaat niet vet, dat zing je met. Ga op die erkens in de log. Zit je een beetje wakker? Ja, vissen in de buurt, daar kon ik naar begooien. Dat is vries in de kantine, dat is vries in de kantine. Ja, vissen in de buurt, daar kon ik naar begooien. Dat is vries in de kantine, dat gaat niet vet, dat zien we net. Ja, dames en heren, ik wil eens zien bewegen. Dag horen. En twee. Ja. Stop! Dankjewel. Dames en heren, als ik zing van ja la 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 la. Let op! Heb je flirt met een man, stond meteen in vuur en vlam. Heb je flirt met wie? Met een man. Zag er stoom op de sjaal, zie die blik waar ik betaal. Heb je flirt met een man. Wat wil je doen? Wat ga ik dus doen? Je flirt met een man. Wat wil je doen? Wat ga ik dus doen? Je flirt met een man. Gerrit, heb je een beetje zin in de vaste loven? En we zingen met z'n allen. Verliefde met een man. We gaan een beetje dansen.
red het niet. En met die man ben ik compleet. Het liefde met een man. Op WhatsApp stond het koud. Leef niet is maar in dit pad. Het liefde met een man. Die hertjes in de lach. Het liefde met een man. We komen met je dansen. En we zingen met z'n allen. Het liefde met een man. Zo. Hey, kent je dat liedje van het bla bla bla? Een stad, daar is een deur, daar is mich vroeg verteld. De elend van een ander is het enige wat telt. Iedereen een mening, wieso trek ik mich daarom? Ich singe alleen je liedjes, jong, wat heb ik die knistel? In de nacht komt elke zin het rond. De grootste kwaadje wordt verteld, ze trekken dicht door de stront. Maakt niet uit hoe ik kom, ik huur bla bla bla. In de straat, in de stad, social media. Maakt niet uit hoe ik kom, ik huur bla bla bla. Maar dat trek ik me toch niet van af. Vergoven, maakt niet uit hoe ik kom, ik huur bla bla bla. In de straat, in de stad, social media. Maakt niet uit hoe ik kom, ik huur bla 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 bla. Dames en heren, vergoven. Maakt niet uit hoe ik kom, ik huur bla bla bla. In de straat, in de stad, social media. Maakt niet uit hoe ik kom, ik huur bla bla bla. Maar dat trek ik me toch niks van af. Dames en heren, Kenneth, ik wil iets in bewegen. In 1, in 2. Ouweman, ik heb verbitterd aan het woord. In alles zeg je beste is waar op zijn Facebook stond. Commentaar op alles en zijn wereld is best klein. Het geen een ander weet maar dat deed en blieb alleen. In de nacht geweld is in het rond. Die grootste kwaadje wil verteld ze trekken. Die door de stront, maakt niet uit hoe ik kom. Ik huur bla bla bla. In de straat, in de stad, social media. Maakt niet uit hoe ik kom. Ik huur bla bla bla. Maar dat trek ik niet toch niks van af. In die stad oude een feestje, hoe zelfs ben geweest. Toch huur ik 3 dagen later dat ik door de nacht van ging. Och leef ik in een slurken en binnen met die man. Maar dat zou echt niet kennen, want ik zat in bij je kan. Ja! Oké! Ik weet het nog goed. Ze mocht mich hier geen. En een picknick bedacht. Denk dat de rest maar bespaar. Nog een keer voor u. Ik weet het nog goed, schöne meid leren kennen. Ze mocht mich hier geen, maar niet de vriendinnen. En een picknick bedacht, om een hartje te winnen. Denk op de rest maar bespaar. Geen op. Ik wil zijn in mijn hart, het was alleen voor de lot. Ik wil zeker niks meer, ja ik genoeg wilde jij.
En toen wordt ze een tiger in mijn hummen kapot. Wist ik wat er bezielde, ze besprong mich toen dat. Ja, ik wil zijn mijn hart bij de kiesbak geweest. Hem kiesjes te kopen en mijn fiets was geklot. Dus toen moest ik gaan lopen, een fles wien in mijn hand. Het was echt geen goed kopen, maar van een goed job. Ja, ik wil zijn mijn hart. Ze dronk bis af, ze wilde vlug pikken, laat had ik gedaan. Dat waren tactieken, ik moest haar op weg, anders zou ik bezwieken. Aber nicht toen ik klaar, ja, ik wil zijn mijn hart. Ik weet het nog goed, schön leren kennen, ze mocht niet gegeven, maar niet de vriendinnen, en het picknick bedacht. Een meidje te binnen, ik op de rest maar bespaar. Ik wil zijn mijn hart. Ik weet het wel goed, ze mocht niet gegeven, maar niet de vriendinnen, en het picknick bedacht. Tot de rest maar bespaar. Ja! Toch over! Ik weet het wel goed, ze mocht niet gegeven, en het picknick bedacht. Tot de rest maar bespaar. Ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la. Ga een verder vastelovend! Monsieur Jontana! Oh, monsieur, merci beaucoup. Wat gezellig, hè? Ja, het is hier mooi, hè. En het was je debuut op de Meertzitting, begreep ik? Dat is zeker hoor, ja. Ja, en hoe vond je het zo? Ik vond het super gezellig, hè. En hoe vonden jullie het, jongens? Ik durf het bijna niet te vragen, maar hoorde ik daar iemand zeggen Zugabe? Zugabe. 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 Un encore. Un encore. Un encore, monsieur Tana. The stage is yours. Dames en heren, ik vond het heel reuze gezellig. Maar ik wil pas hij weg als het Gansenplein heeft gesprongen. Ik wil al die Jannekes in de lok zien, van voor naar achter. Dag over. Jazeker. Dag over. Dames en heren, Janet gaat springen. Dat was super gezellig. Maar ik denk dat het toch het gezelliger kan. De vraag is... Zeker dat klaver! Dat gewoon. Ik vind... Vastelovend! Jontana! Dankjewel, jongen. Fijne vastelovend en dankjewel voor het grandioze optreden. Want wat een prachtig gezicht om iedereen zo te zien springen.
Van een debutant, een van de jongste artiesten die op de Meertzitting heeft opgetreden, gaan we nu naar een routinier. Wil je hem zelf niet vasthouden? Geef maar gas! Nee, we gaan naar een routinier die 20 jaar geleden hier al stond op de Meertzitting. En dan heb ik het over Frans Teunis. Dat wordt lekker sjoenkelen, dat wordt lekker meezingen. Ik geef deze even terug. Ik ga eens even kijken of hij er is. Ik heb gehoord dat hij er is. Hij is nog niet beneden, hoor ik. Oh, dat geeft mij een mooi moment om even te vertellen. Want de Meertzitting bestaat 22 jaar. En dat wil zeggen dat er hele mooie pinnetjes gemaakt zijn. En die kun je bij de kassa halen. Kijk eens, is hij niet prachtig? 1 muntje. Hele mooie sjaals, wat die kosten weet ik niet. Maar die zijn ook heel bijzonder om te hebben. Ik stel voor, Bart, dat we heel even een muziekje van jou doen. Gaan wij Frans prepareren. En dan gaan we dadelijk met z'n allen van links naar rechts lekker sjoenkelen, lekker feesten. Met een ontzettende goede vastelovensartiest. Tot zo. Eens proberen om een puntje te negeren. Als die kamer doorstond en doe eigenlijk moest gaan. Dit was gelovig, dus don't worry. Morgen terug zeg ik gewoon weer even sorry. Want dat is beter met vriend. Sorry, maar ik vind het zo zin. Om dit te voorkomen is het dan nog niet lopen. Dat is beter met vriend. Ik zag, ik kom op die Nohoeschat. Echt om 6 uur ben ik toezat. 6 uur s'avonds voor mijn plan. Maar ik moet er 's morgens voor. Dit was de loving, dus don't worry. Morgen terug zeg ik gewoon weer even sorry. Sorry, want dat is beter met vriend. Sorry, maar ik vind het zo zin. Om net te voorkomen is het dan nog niet lopen. Dat is beter met vriend. Mine schat die niet meer opereren, toen maar rond te slopen. En toen ik word uitgerust, zong ik door de brievenbus. Dit was geloven, dus don't worry. Morgen vroeg zeg ik gewoon weer even sorry. Sorry, want dat is beter met vriend. Sorry, maar ik vind het zo zin. Om net te verkopen is het dan nog niet lopen. Dat is beter met vriend. Ik heb voordat ik weer ging stallen van mijn vriend op te knappen. Ja, hij is er, dames en heren. De winnaar van de Gouden Narrenkap. Hij heeft meer titels dan ik kan onthouden, dus ik ga ze niet voor je opnoemen. Maar mag ik jullie aandacht en geniet vooral van zijn prachtige optreden. Hier is Frans Teunis. Goedemiddag. Hebben jullie eens een beetje zin? Het motto is, van zondag niet naar huis. Handen de lucht in, gas geven. De dag voorbij. En de oven valt. Als de avondklokken sloeg, ja, dan wil die geneurke stappen gewoon. Ga hem, het kulter. Even lekker uit te sleuren. Geen gezever en gezeuren. Even uit de maatschappij. Dan zien ze. Wie een vugeltjes ze vrij. Die klokken, al van de klokken nog 2 uur. Gewoon weer gezellig even door. De dag daarop wordt er niet meer. Verlagen weer te lang. Waar zijn je handen? Ga er niet naar huis. Voor me geen zoet doen. Ik ken hem, hij is het altijd waard.
kachel ongemaakt. Jongens, die handen, die handen. Ga er niet naar huis. Vul me geen zoetoes. Hij is er altijd maar. Hier in Kennen. Hij wordt de kachel ongemaakt. Ho, ho. Morgens vroeg ben ik weer daar. Voor mij de baas vlieg weer klaar. Goed zo. Dat dan is zo al jarenlang. Meer dan zonder een naam. En dan stond de klok in nog 2 uur. Gewoon weer gezellig even door. Hey, Kenneth. De dag erop tot het niet meer. Verlagen weer te lang in bed. Dames en heren, steek je handen in de lucht. Ga er niet naar huis. Die handen. Vul me geen zoetoes. Hij is er altijd raak. Hij wordt de kachel ongemaakt. Zingen. Ga er niet naar huis. Vul me geen zoetoes. Hij is er altijd raak. Hier in Kennen. Hij wordt de kachel ongemaakt. Ho, ho. Ga er niet naar huis. Vul me geen zoetoes. Hij is er altijd raak. Hey, Kennen. Hij wordt de kachel ongemaakt. Hey, Kennen. Hij wordt de kachel ongemaakt. Hier in Kennen. Hij wordt de kachel ongemaakt. Dank u wel. Veel bezindering. Het volgende liedje en de groete Poedenaar zei over de markt. Pieken, het kup. Bewegen. Zieke zakken, zieke zakken. Pieken naar Jutterland, zingen ballen niet op hem. Moeten deze kinderen niet, bal op die dezelfde lied. Hier om die Monica, de Polonaise en Hopsasa. Ieder kind die melodie komt zingen maar. Dames en heren, waar zijn die handen? Geweldig. Hey, Pieke. Ja. Die handen. Hey, Pieke. Ja. Hey, Pieke. Ja. Zieke zakken, zieke zakken. Zieke zakken, zieke zakken. Hoe is het feestje? Pieke die is op het top, zit de daar weer op de kop. Moet de lezen kinderen niet, spel dat niet hetzelfde lied. Met gek hier rond die Monica, de Polonaise en Hopsasa. Ieder kind die melodie komt zingen met. Dames en heren, jongens en meisjes, waar zijn die handen? Geweldig. Ja. Hey, Pieke. Hey, hey, Pieke. Ja. Hey, Pieke. Dames en heren, nog één keer die handen in de lucht, die handen. Hey, Pieke. Hey, Pieke. Hey, Pieke. Dank u wel voor een applaus. Eens even kijken, het volgende liedje, of je dat kent.
Ach, wat is het lief. Kent je een liedje niet? Kent je een liedje niet? Jawel. Ach, wat is een even zoete huifkaar. Kaas geven. Bewegen. Let op. Een huifkaart trekt toch. Zoveel gaan maken. Gaan door het land van de Tsjechen en Slowaken. Hey! De huifkaart stopte als sterren straalde en via de kwijtspul al uit de wagel holde. Sowieso. S'avonds rond het kampvuur, wat hebben weer gesprongen. De Tsjechoslowakijers hebben ook nog met gezongen. Hoe zien die handen, Ach, wat is het leven schoon. Just wie de bohemels doen. Gaan zo Tsjechoslowakije in de huifkaar rond te rijden. Ach, wat is het leven schoon. Gaan zo Tsjechoslowakije in de huifkaar rond te rijden. Just wie de bohemels doen. Ho, ho. Wat is het toch schoon? Jongens, luister. Het Tsjechisch eten en het Tsjechisch eten. Ik heb gegeten. Zo'n roei tomaten met heel veel pataten. Paprika. Paprika en een vers zonder groenten. En als dessert een goot met riegelaten. Oh ja. Slowakische hutspot met een visglaas weer de neven. Samen in die huifkaar, wat warm is dat te leven. Ga met die handen, ach wat is het leven schoon. Just wie de bohemels doen. Gaan zo Tsjechoslowakije in de huifkaar rond te rijden. Ach, wat is het leven schoon. Gaan zo Tsjechoslowakije in de huifkaar rond te rijden. Just wie de bohemels doen. Dames en heren, ik heb het. Waar zijn die handen? Ach, wat is het leven schoon. Just wie de bohemels doen. Gaan zo Tsjechoslowakije in de huifkaar rond te rijden. Ach, wat is het leven schoon. Gaan zo Tsjechoslowakije in de huifkaar rond te rijden. Just wie de bohemels doen. Gaan zo Tsjechoslowakije in de huifkaar rond te rijden. Ach, wat is het leven schoon. Dank u wel. Wat gaan we doen? We gaan inhaken. Het is niet de versie van Snollebolleke, maar een liedje dat het van links naar rechts. Bewegen! Hier! Maakt niks goed wat de lui van die zeggen. Kom je niet naar zolang het geeft om het beste. Uit het leven moet je bewegen. Geen mens hoeft die tappen te lijken. Leeft een leven met een lach, want veel goed feesten. Ja, tot in de nacht. Dames en heren, gaan het bewegen. En gewoon van links, rechts, links, ja, het vriendschap beginnen. En we gaan nu van links, rechts,
links overal moet dat kunnen. Geweldig! Want veel komt door, het is zoveel. Hey, in de kroeg of op het plein. Geniet van het leven en dat geldt voor iedereen. Luister! Al zit het dik soms wel eens tegen, zit het niet zo die had gedrag. Oh mijn beste, hoe te leven. Geen mens hoeft die taboe te lijken, leeft een leven met een lach. Wat veel goed feesten, ja tot diep in de nacht. Ga er bewegen! En gewoon nu van links, rechts, links op fiets geen beginnen. Hey, ga er! En gewoon nu van links, rechts, links overal moet dat kunnen. Want veel komt door, het is zoveel. Hey, in de kroeg of op het plein. Geniet van het leven en dat geldt voor iedereen. Bewegen! En gewoon nu van links, rechts, links ja, het fiets geen beginnen. Geweldig! En gewoon nu van links, rechts, links overal moet dat kunnen. Want veel komt door en het is zoveel. Hey, in de kroeg of op het plein. Geniet van het leven en dat geldt voor iedereen. Want veel komt door en het is zoveel. Hey, in de kroeg of op het plein. Geniet van het leven en dat geldt voor iedereen. Dames en heren, nu zingen van la la la. Zingen! Geweldig! Ja la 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 la. Ja. Ja la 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 la. Hatsé! Ik ga eens kijken. Het volgende is eigenlijk van DJ Ötzi. Dat is een chique prins, hè jong. Yep. La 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 la. Ga op, steek die handen de lucht in. Ga schepen. Ik wil die handen zien. Let op. 1, 2, 3. Springen. Ja. La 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 la. Ja. La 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 la. En nu met z'n allen. Ja, la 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 la. Hey. Ja, la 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 la. La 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 la. Ja, la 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 la. Oh, kijk hé. Wenn ich träum in der Nacht, träum ich immer von dir. Stern in dieser schönen Nacht und der Stern sagt zu mir, ich bleib gerne bei dir, bis das der Morgen erwacht. Oh, Gerde, wat een feestje! Zicke-zacke, zicke-zacke! Zicke-zacke, zicke-zacke! Dat is toch geweldig? Dus de gouverneur zegt, hey, jongens zingen. Wenn ich träum in der Nacht, träum ich immer von dir. Du bist der hellste Stern in dieser schönen Nacht.
Und der Stern sagt zu mir, ich bleib gerne bei dir. Bis das der Morgen erwacht. Dames en heren, jongens en meisjes, steek één handje in de lucht en zwaaien! Zwaaien! Ja, la, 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 la. Geweldig! Ja, ja, la, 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 ja, la, la. Und der Stern sagt zu mir, ich bleib gerne bei dir. Bis das der Morgen erwacht. Bis das der Morgen erwacht. Dames en heren, dank u wel! Heb je nog zin? Heb je nog zin? En even de B zien is prima. Ik wil die handen zien, die handen. Fietsjes springen. Bij Jussen in het zuiden, ja tussen berg en dal. Daar is het te beleven met de prong en carnaval. Feest van chaterijen, de beer is wereldslos. Groei door alle remmen nergens los. Wat er ook Hoe zien die handen, die handen, die handen. En als we erbij zijn is prima. Zingen. Viva Gloria. Weer houden van het leven en feesten het bedoost. Waarin ons goed uit met een hand op hart en borst. Wat een feest! Het is een grote leven, in het Scherpsland. Weer rukt me met een eetdag, een hele goeie band. Van Mook tot Ganseneesde, de beer is wereldslos. Roeien alle remmen nergens los. Wat er ook komt. Dames en heren, jongens en meisjes, scherp die handen! En het voor het beest zijn is prima. Zingen! Viva Via houden van het leven en feesten het bedoost. Waar het ons gelijk wordt met een hand op hart en borst. En dat voor het beest zijn is prima. Zingen! Viva Maria. Via houden van het leven en feesten het bedoost. Waar het ons gelijk wordt met een hand op hart en borst. De liefste in het slagen, veel power en veel kracht. Limburg boven alles, dat maagdelijke zang. Dames en heren, waar zijn die handjes, die handjes? En als we de beest zijn is prima. Viva de Murgia. Via houden van het leven en feesten het bedoost. Waar het ons gelijk wordt met een hand op hart en borst. En als we de beest zijn is prima. Zingen! Viva de Murgia. Via houden van het leven en feesten het bedoost. Waar het ons gelijk wordt met een hand op hart en borst. Dank u wel! We gaan een liedje doen. Wie? Kom eens heen, kom eens heen. Kom eens heen. Gang eens een beetje omhoog. Dames en heren, hier gaat het volgende liedje aankondigen. En een grote Polonaise. Zing on the deck. Polonaise. Weer zien we toch weer, maar u dat is zo ver. Van doe achterin, wie in de pommeltrein. Huur nu. Die melodie, die vergeet zich gar niet. Kom op, weer goed, het rom, ik heb ze aan. Hey, get up! On the game! Jongens, zingen, dan kunt de Polonaise.
En ik wil dat Gasplein hier zingen. 1, 2, 3, 4, ja wat is dat prachtig en allemachtig. En zing die om de gengen. Is de Mingo. Schiep, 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 dus de Ming die is weer daar. Oh, feestje. Dames en heren, aansluiten. Zinken, zakken, zinken, zakken. Zinken, zakken, zinken, zakken. En we gaan nog niet naar huis. Er is toch geen douche. Hou vast. Wir houden van muziek, zie nemen toch souris. Wir gaan nu achterin, wie in de boemeltrein. Heel die melodie, die vergeet zich gar niet meer. Kom op, wir gaan weer trouw, ik kun ze aan. Hey, zijn! On the gang! Geweldig! We gaan zingen! Gaan op! 1, 2, 3, 4, ja wat is dat prachtig! En allemachtig! En schijnen om de gengen! Is de Mingo! Schiep! Schiep-tralaboe! Schiep! Schiep-tralaboe! Dus de Ming die is weer daar! Ho ho! Goed zo! En we gaan nog niet naar huis. Er is toch geen douche. Wat een feest. Nu is dat. Het is nu zoek gedaan, veel willen wij jargon. En het is weer zoek geweest, het was een prachtig feest. Hoor nu die melodie, die vergeet zich gar niet meer. Kom op, weer gewoon met Ron, ik kun ze aan. Jongens, mensen, gaan het nog een keer. Willy, goed gekeken. Ja, wat is dat prachtig. En allemachtig. En schijnen om de gengen. Is de Mingo. Schiep. Schiep-tralaboe. Schiep. Schiep-tralaboe. Dus de Ming die is weer daar. En we gaan nog niet naar huis. Ja, niet. Ja, laat ik huren. Dames en heren, dank u wel. Zullen we er één liedje doen? Ja, heb je nog tijd voor een liedje, Frans? Vergennep heb ik altijd tijd. Oh, daar zijn wij blij met. Oh, daar zien we blij met. Hier, hey, heb ik de schoonste orde van mijn leven gekregen. In Gennep, Ja, de gouden narrenkap. De gouden narrenkap, dat was mooi. We hebben er ook van genoten en dit is voor jou van harte gegund. Jongens, willen we nog een liedje van Frans? Oh, je hoort het, Frans. Niet kapot te krijgen hier. Jongens, de kleur van de vastelavond. Rood, geel. Daar gewoon van. Rood, geel en groen is de kleur van vastelavond. Rood, geel en groen is de kleur van carnaval. Lol en plezier van de burger tot de naven. Rood, geel en groen, zuus de roe weer uit van. Zingen! Rood, geel en groen is de kleur van vastelavond. Rood, geel en groen is de kleur van carnaval. Lol en plezier van de burger tot de naven. Rood, geel en groen,
juist de roe weer verhaal. Let op! Ik denk dat ik mijn zorg nu vanzelf weer vergeet. En wat het is, speelt die hem de grond stampen. En ik hoef niet lang te zoeken, daar zijn cafés bij de vleet. Boe, ik weer een pijltje in kon hapen. De ganse buurt die is verzild, maar is weer wat te doen. De vlaggen hangen boven alle deuren. De zuizen van de lui, daar hing bestemming in de lucht. En wat niet goed wil, dat zien weer die kleuren. Get up, zingen! Rood, geel en groen is de kleur van vastelavond. Rood, geel en groen is de kleur van carnaval. Lol en plezier van de morgen tot de avond. Rood, geel en groen, zus de roe weer uit van al. Het rood, geel en groen is de kleur van vastelavond. Rood, geel en groen is de kleur van carnaval. Lol en plezier van de morgen tot de avond. Rood, geel en groen, zus de roe weer uit van al. Hier! Van eerste tot den vendel en van verder tot in smook. Ja, in Maastricht en nog weer in Zuzotte. Daar hing een sfeer die kinderen een jaar op iedere hoek. De vlag die hing weer goed in alle straten. De ganse buurt die is forceerd, daar is meer het te doen. De vlaggen hangen boven alle deuren. De zuizen dan de lui, daar hing weer stemming in de lucht. En wat niet op veel dansen weer die kleuren. Dames en heren, steek je handen in de lach, zingen! Rood, geel en groen is de kleur van vastelavond. Rood, geel en groen is de kleur van carnaval. Lol en plezier van de morgen tot de avond. Rood, geel en groen, zuist de roe weer uit van zingen! Rood, geel en groen is de kleur van vastelavond. Rood, geel en groen is de kleur van carnaval. Lol en plezier van de morgen tot de avond. Rood, geel en groen, zuist de roe weer uit van dames en heren, nog één keer die handen! Geel en groen is de kleur van vastelavond. Rood, geel en groen is de kleur van carnaval. Lol en plezier van de morgen tot de avond. Rood, geel en groen, zuist de roe weer uit van al. En de rood, geel en groen is de kleur van carnaval. Dames en heren, jongens en meisjes, ik wens u een hele schöne vastelavond. Get up, tot ziens! Frans Teunis! Wat een ervaren artiest. Jong, ik kon er eens tussendoor. We love Frans. We love Frans. We love Frans. Rudy. Kijk, Gennep heeft gewoon zijn eigen fanclub voor jou, Frans. Ik zie het al, ik zie het al. Zo, ik heb nog een liedje van 2 minuten 54 seconden. Ja, wij maken in Gennep voor jouw tijd. Ja. Dus zoals jij voor ons tijd maakt. Hier komt nog 1 liedje van Frans van 2 minuten en... Ja. Polonaise! Ja, Frans, lekker! Bewegen! Geweldig! Heel loopt door de straat en staat op zijn trekzak. Zo'n druk weer op de maan, daar kun je niks aan doen. Dan gaat hij rond de gang en trekt op zijn trekzak. Ja, iedere keer opnieuw, niet leuk. We gaan zingen! Polonaise, dit van achterin. Die op zijn linkerkant aan het rechterbeen. Polonaise, schiet de la boe. Ach, leef, wat ben ik boe. Polonaise, dit naar achterin. Die op zijn linkerkant aan het rechterbeen. Polonaise, schiet de la boe. Ach, leef, wat ben ik boe. Watje! Zinken, zakken, zinken, zakken! Zinken,
zakken, zieken zakken. Hou vast. Heel een weg door de straat en spraat op zien een trekzak. Soms gebeurt de man, daar kun je niks aan doen. Dan geeft hij rond de gang en trekt op zien een trekzak. Ja, iedereen komt hier opnieuw, leef leuk, dan wil ik boem. Polonaise, dit mijn achterin. Ierse linkerkant, daar het rechter weer. Polonaise, Chintana boem. Ach, leef leuk, wat ben ik boem. Polonaise, dit mijn achterin. Ierse linkerkant, daar het rechter weer. Polonaise, Chintana boem. Ach, leef leuk, wat ben ik boem. Dames en heren, dank u wel. Tot ziens. Frans Teunis. Dankjewel, merci. Voor dit fantastische optreden. Dag Frans. Hopelijk tot de volgende keer. Want wij genieten altijd van jouw komst. Ja, was mooi hè Prins hè. Ja, met de nadruk op was mooi. Jullie mogen weer, ja. Gut maar. En de volgende artiest hebben jullie al gezien. Maar voordat we daarna gaan heb ik nog een huishoudelijke mededeling. Deze telefoon is gevonden door de beveiliging. Het is een Samsung met een kleine beschadiging. En is af te halen hier aan de zijkant. En er is een gemiste oproep van Seppmans en Petra. Seppmans en Petra zie ik nou binnenkomen. Even kijken wat er nou nog meer gebeurt. Hij heeft verder. Tony is ook iets aan het appen. Nee. Af te halen hier aan de zijkant bij de toneelmeesters. Een telefoon. Even kijken of er iemand is om hem aan te pakken. Ja. André, kijk eens. Hier is de gevonden voorwerpen. Ja. Dan gaan we weer door met het programma. En het is tijd voor... Proef maar! Hun debuut op de Mertzitting. Maar ik weet zeker dat zij gaan knallen. Want zij weten als geen ander hoe je oje moet blijven holen. Dus, ik zou zeggen, jongens, kom erbij. Zet de tent maar op zijn kop. Proef maar! Vroeger, heel lang geleden, waren er een mechje en een jongske uit IJsselstein. Tamara, doe normaal. Stop met zwetsen. Niet te lang in. Het is niet veel vastelovend. Zie die jullie kloor. Een, twee, ruwen! Goedemiddag, Gerrit! We rollen bij de Joekskap verder! Vriendelijk, de slaven niet mijn ogen. Wie ik dadelijk weg kan dromen, over word ik nou verlang. S'avonds, ja ik ben niet door de weken. Zoek iets wat het niet kan brengen. Wacht het uur mee veel te lang. Ga er volle bij de Joekskapelle, dat is wat ik nou wil zien. Vaste loop, het komt meehalen. Kan dat misschien? Ja. Ik wil eens laten. Ja laten. Als we samen gaan, als ik tot de ster stop, nog laten. Ik wil eens laten. Maak het net als moeder laten. Tel niet af, maar verruut tot de titel niet duurt. Nog laten. Knagend, wie wordt henken in de keuken. En dan af en toe dan lukte. Gedachten ver van mij vandaan.
denk ik aan sluiten. Geblust van binnen en van buiten. Die samen schraven het gewoon zoeken. Wachten we liggen zo lang, lang, lang. En we blijven zingen. Volle blijven joekskapellen. Dat is wat ik nou wil zien. Vastelovend, het komt meehalen. Kan dat misschien? Ik wil het laten. Ja, laten. Als we samen gaan, als het op de sterren stond, nog laten. Ik wil het laten. Maak het net wat vroeger laten. Tel niet af, maar minuut tot een titel niet doet. Nog laten. De vastelovend is eindelijk hier. Wat is dat lekker? We gaan zingen. De vastelovend, kom meehalen. Vastelovend, kom meehalen. Vastelovend, kom meehalen. Vastelovend, kom meehalen. Kan dat misschien? Ik wil het laten. Ja, laten. Als we samen gaan, als het op de sterren stond, nog laten. Ik wil het laten. Maak het net wat vroeger laten. Tel niet af, maar minuut tot een titel niet doet. Nog laten. Oh, Gennep! Goedemiddag. Zo, wat is het hier verrekkers druk en wat is het hier gezellig. Heerlijk. Oh, lekker man. Vastelovend is begonnen. Hier komen vandaag even alle wegen samen volgens mij. Pak elkaar lekker vast. Even lekker vast, ja. Beginnen we met Links, rechts. Druk, we zien druk, maar dit is geluk. Wat vliegen de dag, de rondot gejaag. Ik ben blij dat ik er ben. Dit is ons moment, we zien uitgerend. Een prachtig gebaar, echt iets voor mekaar. Ik ben blij dat ik ook ken. Het heeft te lang geduurd tot ik weer kriebels kreeg. Maar ons hart wie sto en mee op weg. Gennep de Gomme! Hier komen alle wegen samen. Dit maakt gelukkig hier ik woon. Hier komen alle wegen samen. Met vastelovend en spijl. En ik hoorde hebben. We vergeten oude tijd. Hier komen alle wegen samen. Zo raken we ons nooit meer kwijt. Ik zie er nou. Hey, hoe is het met jou? Te lang niet geweest, maar het voelt net als eerst. Ik ben blij dat ik er ben. Onze lach klinkt vastelovend, je brengt vrienden bijeen. Te dergen en ik ben blij dat ik ook ken. Het heeft te lang geduurd tot ik weer kriebels kreeg. Maar ons hart is zo en mee weg op weg. Hier komen alle wegen samen. Dit maakt gelukkig hier ik woon. Hier komen alle wegen samen. Met vastelovend en spijl. En ik moesten hebben, we vergeten oude tijd. Hier komen alle wegen samen, zo raken we ons nooit meer kwijt. Oké, Gennep, we gaan even zingen, dat we blij zien, dat we er zien. Kunt zien. Ik ben blij dat ik er ben. Ik ben blij
dat ik er ben. Ik ben blij dat ik er ben. Ik ben blij dat ik ook ben. Hier komen alle wegen samen. Dit maakt gelukkig heerlijk woord. Hier komen alle wegen samen. Dit vastelovend en spijl. En wij proosten op het hebben. Wij vergeten oude tijd. Hier komen alle wegen samen. Zo raken wij ons nooit wegniet. Gennep, wie gaat er vandaag helemaal, maar dan ook helemaal kapot? Dat zien we wel wat, hè? Wij toveren het hier tot de kapotmakerij. Welkom zeggen wij in de kapotmakerij. Deze dagen thuis. Flink fiesta is de moord, zelfs de tapkraan en het kwart. Nieuwe snorries. Hier wint de energie, het voor een dag of 3. Slopen doen wij niet. Gennep toch om! In de kapotmakerij hoor ik het vastelovend doen. In de kapotmakerij is de aangang nu gewoon. Kelleraan als het schoon papier. De beste stek voor alles stuurt van plezier. Elke keer mee in de kapotmakerij. We zwaaien rond, gevloerd wel niet de grond. Wij zien bekust. En dansen ze non-stop, de zon samen op. Limburg is los. Hier is de energie, het voor een dag of 3. Slopen doen wij niet. In de kapotmakerij hoor ik met vastelovend doen. In de kapotmakerij is de aangang nu gewoon. Kelleraan als schoon papier. De beste weg voor alles stuurt van plezier. Elke keer mee in de kapotmakerij. Wie het allerbest. Fiesta niet kapot te kriegen. Kapotmakerij! Kapotmakerij! Hoor ik de vastelovend doen. In de kapotmakerij is de aangang nu gewoon. Kelleraan als schoon papier. De beste stek voor alles stuurt van plezier. Elke keer mee in de kapotmakerij. Elke keer mee. Kapotmakerij. Dankjewel, Gennep! Oh, heerlijk die confetti, hè? Lekker in de smoel. Oké. Wel believe je me. Gennep, we zien hier thuis. We zien hier met mensen waar we ontzettend veel van houden.
Het is tijd voor een beetje romantiek. Het is tijd voor een beetje liefde. Pak elkaar even lekker vast. Het is nog niet te laat. Vul die liefde, Gennep. Vul die liefde. Oh. Ik zie het en ik voel het. Dat gij heimwee hebt. Denk nou maar heel even aan wat dus mama's het gezegd. Weg van de kroeg, die ook zijn de knoevels, het avontuur in zicht. Het ver hier vandaan, nou het te pas wat gemist. Kom bij mij, kom erbij. Nog lang niet alles is gezien en gedaan. Griep ook kans, nou weer 3 dagen staan. Wij zingen, het is nog niet te laat. Dit zien ons momenten, nog niet te laat. En iedereen herkent ze. Fluister of zing het, proef het, bedenk het, leven vliegt voorbij. Nog niet te laat. Het is vastelovend vuurlovrij. Gennep, we vatten elkaar nog een beetje steviger vast. Ik vier het en ik voel het. Toch blijft het stil. Er zit heel diep van binnen iets wat ik heel graag delen wil. Jaren vervliegen, maar iets heel mij tegen. Dus luister nou. 4 kleine woord van mij vooral. Kom bij mij, kom erbij. Nog lang niet alles is gezien en gedaan. Ik griep mijn kans, nou weer 3 dagen staan. Wij zingen, het is nog niet te laat. Dit zien ons momenten, nog niet te laat. En iedereen herkent ze. Fluister of zing het, proef het, bedenk het, leven vliegt voorbij. Nog niet te laat. Het is vastelovend vuurlovrij. Oké, Gennep, we gaan even met z'n allen zingen, want we hebben hier een heel mooi koor van 3000 mensen voor ons staan. Het is heel gemakkelijk, komt ie. Dat doen we nooit meer dan net iets harder. Ja, dat gaat lekker. Het is nog niet te laat. Dit zien ons momenten. Nog niet te laat. En iedereen herkent ze. Fluister of zing het, proef het, bedenk het, leven niet voorbij. Nog niet te laat. Het is vastelovend vuurlovrij. Het is vastelovend vuurlovrij. Het is vastelovend vuurlovrij. Dankjewel, Gennep. Dankjewel. Oké, goed. Gennep, we hebben er nog één. We hebben er nog één, de laatste, de allerlaatste. En wat is het lekker om hier de vastelovend mee te mogen openen. Ja. Oh. Voordat wij gaan afsluiten, gaan we wel nog even aan het werk. Ja, Gennep, we gewoon nou niet zomaar laten gaan. Nee, dat sowieso even, niet. Even aan de bak, even nog een beetje oiem eruit gooien. Ja. Gennep, laat even allemaal al die handjes zien. Even handjes in de lucht. Gennep, hoe zien die handjes? Die handjes? Die handjes, die handjes. Ja, oké. We gaan klappen. Klap, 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 klap.
Ja, na, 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 na. Ja, na, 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 na. Ja, na, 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 na. Ja, na, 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 na. Oké, dames en heren, hebben jullie nog een beetje ooien? Langzaamaan is het leven ontwaakt. Mijn hart springt zich snelle slag vooruit. Het piet en het kraakt, maar hij weet te wat. Er is niemand die mij nou nog wat doet. Wij zingen Limburg, Marco Gensen. Er is maar één ding dat moet, dat is al je lieve halen. De rest komt allemaal wel goed. En als ik krijg hem dan toch nodig voor je af te dalen. Kom ik omhoog hoe je moet. Ai, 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 niemand maakt zich hier druk. Ai, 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 alles mug. Het is vast Robert, nu met je leuk. Er is maar één ding dat moet, dat is al je lieve halen. De rest komt allemaal wel goed. We zwaaien met die handjes. Ja, na, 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 na. Ja, na, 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 na. Ja, na, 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 na. De rest komt allemaal wel goed. Mijn doos wil alweer naar de tap gaan, maar ik moet ze ooien met mijn tong op de schoen. schud met vallen en opstaan wil niks overstaan. Toch weet ik heel goed wat ik moet doen. Limburg, Marco Gensen. Er is maar één ding dat moet, dat is al je lieve halen. De rest komt allemaal wel goed. En als ik krijg hem dan toch nodig voor je hem af te dalen. Roep ik een woord voor hoe je moet. Ai, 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 niemand maakt zich niet druk. Ai, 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 alles mug. Het is vast Robert, nu met geluk. Er is maar één ding dat moet, dat is al je lieve halen. De rest komt allemaal wel goed. We zingen. Ja, la, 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 la. Ja, la, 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 la. Ja, la, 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 la. De rest komt allemaal wel goed. En weer zakken, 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 zakken. Gaan we gewoon een beetje lichtjes door de knieën. En dan gaan we dadelijk het laatste stukje ooien eruit blazen hier. Een beetje nu misschien, toch denk ik 3 dagen. Geef me het ieder jaar opnieuw. Alle opgespaarde ooien kunt er is maar één ding dat moet, dat is al je brieven halen. De rest komt allemaal wel goed. En als ik neig hem dan toch nodig voor je hem af te dalen. Roep ik een woord voor hoe je moet. Ai, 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 niemand maakt zich niet druk. Ai, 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 alles mug. Het is vast Robert, nu met geluk. Er is maar één ding dat moet, dat is al je brieven halen. De rest komt allemaal wel goed. En dan gingen die handjes. Ja, la, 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 la. Ja, la, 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 la. Ja, la, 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 la. De rest komt allemaal wel goed. Dankjewel, Gennep! Proef maar! Oh jongens, wat een feest. Denk je dat ze nog zuurstof hebben? Na het optreden. De mensen bedoelde. Ja, die bedoel ik. Wij wel. Ja, jullie, dat weet ik wel. Jullie zitten fit. Maar kijk eens, jongens, hebben jullie nog ooien? Willen jullie nog een liedje van Proef maar? Willen jullie nog een liedje van Proef maar? Gennep, gaan we er even gans af dan? Ja, mooi. Oké, dan gaan we er even gans af. Ik mag niet springen van de fysio, dus dat moeten jullie doen. Oh. Gennep,
We gaan een kleine beetje laten trillen hier. Morgen de start, kamerij gevonden. Nee een dag, nee een ronde. Gisteren gepiekt, kan ik vandaag beamen. Niks gedaan, een weer veel te schamen. Leg hier en doen. Weer een stip gegaan, ik lik mijn eigen wonden. Weet niet welke dag en ook niet welke ronde. Dwangel door de straten, mijn brein en ik verlaten. Het ganse speel is als toneel, als ritueel. Gaat hem toch goed weg? Want wij gaan samen ganzen af. Deze oven samen ganzen af. Vast te lopen. Wij gaan springen. Ik schakel door, de tweede omgevonje. Dit gevoel is moeilijk te doorgronden. Wat morgen ons brengt, kan ik vandaag beamen. Wat er al gebeurt, ja dat over samen. Let hier en doen. Samen op pad, vertrouwen op de ander. Niemand kent zijn taak, iedereen is anders. Weg van de zon, en op de gejakkerd. De nacht sloopt nooit, nog hier een keer. We gaan op! Want wij gaan samen ganzen af. Deze oven samen ganzen af. Vast te lopen. Ik schakel terug, het tweede omgevonje. ik schakel terug, Het tweede omgevonje. ik schakel terug, Het tweede omgevonje. ik schakel terug. Het tweede omgevonje. Samen ganzen af. Deze oven samen ganzen af. Vast te lopen. Voor de laatste keer. Wij zingen! Dank jullie wel en een hele fijne vastelovend! Geef ze een warm applaus, proef maar! Een fijne vastelovend, dankjewel. Hey, zo. Dat was genieten. De volgende artiest is zich nu aan het voorbereiden. En hiervoor hoor ik het al. Het is inderdaad een vedette. De koningin van het Limburgse vastelovenslied. Ze is inmiddels in Gennep. We hebben nog heel even tijd nodig om het klaar te maken. Maar dadelijk krijgen jullie een prachtig optreden van Beppie Kraft. Het is 14 jaar geleden dat ze voor het laatst hier is geweest. Maar wat is een jubileum zonder Beppie Kraft? Bart, ik vraag jou heel even om een muziekje aan te zetten. Gaan wij hier alles voorbereiden en dan zijn we zo terug met Beppie Kraft. Ja, daar riekt er weer de kurk uit die fles. Hollandaise op de beat van een orkest. En de frietenwagen maakt van alles klaar. De beurt is mijn groeter en mijn gekke reden, ja. Een keten bevelen hoogste graad. Dan zien we top van alles touwen staat. De wienenpijlen scheiden door de straat. Die schabeleer van buurtbeheer, die weet zich geen raad. Dit zit doeg is nog een beetje beest. Een vrolijk shirt om met die kipfilets. Zo gaat dat hij bij ons op die soirées.
Die zien de ingeslaagste en meestens geweest. Ja, daar riep weer de kurk goed die fles. Hollandaisen op de beat van een orkest. En de fietsenwagen maakt van alles klaar. De beurt is maar goed en maar gekker in een jaar. En dan riep de vierde kurk goed die fles. Hollandaisen op de beat van een orkest. En de fietsenwagen maakt van alles klaar. De beurt is maar goed en maar gekker in een jaar. Schot ik maar een lekker glisje neer. Van alcohol krijg iedereen goed zin. Ik zet de ganse fles tegen mijn kin. Voorzien en niet aan kroepen, dus toch erg van het in. Annie Rugby brengt me aan het toes. Ze steekt op een kop van al die shoes. Van keugelvallen bijna uit de blues. En zien we dan naar boven brengt en shutter en de roes. Ja, daar riep weer de kurk op die fles. Hollandaisen op de beat van een orkest. En de fietsenwagen maakt van alles klaar. De beurt is maar goed en maar gekker in een jaar. En dan riep de vierde kurk op die fles. Hollandaisen op de beat van een orkest. En de fietsenwagen maakt van alles klaar. De beurt is maar goed en maar gekker in een jaar. En dan riep de vierde kurk op die fles. Wie heißt die Mutter von Niki Lauda? Mama Lauda, Mama Lauda. Wie heißt die Mutter von Niki Lauda? Mama Lauda, Mama Lauda. Heute Abend gehen wir wieder in die Disco. Wochenende voll normal. Wenn keine Kohle, ab ins Dispo. Doch das ist uns scheißegal. Denn wenn der DJ wieder gar nicht geht, und wieder mal die Mucke leise dreht, dann hab ich für ihn eine Frage parat. und
feest van ongekend formaat. Dat vastelovend maakt ieder goed te laat. Kost van hang, maar heb ze toch in de gaten. Dit liedje brengt alles bijeen. Dat is te gek, het vul ik aan mijn water. Want ik ben nog feestkapitein. Ik zet met rood, geel en groen mijn paraat. De dag doet iedereen. Smuk is druk als op een slaat. Kom weer op paard, neem maar aan dat paard. De feest van ongekend formaat. Dat vastelovend maakt ieder goed te laat. Alles staat klaar. De drummer zit hier al te shinen. Ze staan te springen op het trapje. Geniet van Promillage. Wat gisteren is gebeurd, wat ik nog weet, en dat is het laatste wat ik nog heb gehoord. Door muziek, ik voel het ritme, leef ik gewoon tussen de lu. Als ik doe, truc die ik gisteren, dan wil ik het weer opnieuw. Hoor dit vast weer geven gas. Gaat het goed of nee? Ik wil dansen, ik wil chansen. Dansen meteen. Ik wil dansen, ik wil chansen. Dansen meteen. Na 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 na, na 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 na. Na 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 na. Na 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 na, na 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 na. Na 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 na. Toen ze me zeggen, wie weet ik hier belangt. Ik niet naar burger, ook niet naar gisteren, dan is toch niks aan de hand. Nee, die daarna, hoe ben ik weg, weet ik vergeten. Vergeef me glugen dan. En neem het niks niet vrolijk, dan hebben we er hier gehad. Hoor dit vast weer geven gas. Gaat het goed of nee? Elke keer weer wat dansen. U wil chansen. Dansen meteen. Ik wil dansen. Ik wil chansen. Dansen meteen. Na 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 na. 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 Maak je niet druk. Doe kind niet meer terug. Huf nu die glaas of die hang. Want nee, geven we gaas klappen. Ik wil dansen, ik wil chansen. Dansen meteen. Ik wil dansen, ik wil chansen. Chance nu met mij. Ik wil dansen, ik wil chansen. Dansen meteen. Ik wil dansen, ik wil chansen. Chance nu met mij. Na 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 na, na na na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Ja, dan zit je er klaar om nog een uurtje tegenaan te gaan. Dat wou ik me net zeggen. Of zoals dat bord heeft voor, gaas op de lolly.
Ik kijk gaan op jou. Gentelschaaf is geen nodig. Je weet al precies wat we moeten doen. Alleen rechts! Hallo jongens! Links, kunnen we er oog? Komt u! Non-stop volop! Dames en heren, formuliers, gaan op! Hugo! Zien er nog mensen die gisteren toevallig gaat zien vergeten? Of die gewoon heel erg fan zien voor oude heersen? Boah, man, dat is echt kleine. Dat is tegen speciaal voor dich. Ga nou! Hou je vast! Hier komen we! Wow! Lei is in het boog, het koeien in het prij en we kunnen alles door. Smerkens vlug op, de ganse dag werken en nou zit hij toch zo slecht u werken. Gisteren gejoogd tot 3 oor gezet, alleen 10 jas, den is hij vergeten. Shit! Of nee, dat zie je altijd druk. De kermis of nee, altijd hoog op de kruk. Dat zit altijd hetzelfde, echt zo'n stille beroepswijgezel. Zien het u te verspillen, tilt over vreugde en veel moet geweten. Alleen zien de naam, dan ben ik vergeten. De bandje staat hier weer te spelen. En ik denk dat ik weet wie zie zich nou veulen. Het mag wel muziek, maar geen mens het snapt. Gaan op dat soep en gaan op dat klap. Je moet wel veel geld op muziek zien bezetten. Of op zijn minst de kurk kunnen spelen. De keurig goed die fles. Polonaise op de beat van het orkest. En de fietsenwagen maakt van alles kloon. Een witte jas met goed en een gekke idioot. Kiezen hebben we de hielste groot. We zien met tot van alles nu het stoot. We winnen pijlen zitten door de stroot. De schaven leert van vuur de heer in de kleine rood. De techno is toch een beetje beest. En Crowley shuttelt met die cupfilet. Nu gaat dat hier bij ons in die soirée. Het vierde was geslaagd op de Abbey is langs geweest. Jo, dan er is er weer de keurig goed die fles. Polonaise op de beat van het orkest. En de fietsenwagen. Het birthday als maar goed, maar geen keurig. Jo, dan is er weer de keurig goed die fles. Polonaise op de beat van het orkest. En de fietsenwagen maakt van alles klopt. Een birthday als maar goed, en maar geen keurig. Ik doe het toch een risje in.
Van alcohol kreeg heel gaat de poison. Het zet de ganse fles tegen de kin. Gezien nog niet, maar roepen is er geen nog wel geen. Aan die zin, ik brengt licht aan de koers. Die stijl op hurk, knop van al de shoes. Keugel, vallen bijna goed de bloed. Als ze in de stad naar boven brengt, dat je terug de roes. Ja, dan reed ze de curry, doet die fles. Polonaise op de beat van het orkest. En de frietwagen maakt van alles kloot. De groeste jas met goed, de rest was het curry de jas. Ja, dan reed ze de curry, doet die fles. Allee! Non de jukes. Wat een vette confetti-kanonnen. En ook dat, als ik het koud heb, kent je dan nog een keer op dat knoepje duwen, dan gaat het vanzelf aan. Nonnenjukes, wat een feest. Gennep, 2024, vorig jaar, zijn er een hoop fantastische liedjes voorbij gekomen. Die hebben wij allemaal in een mooi pakketje samengebracht. 15 minuten lang, volle bak, non-stop, vol erop, keihard gas geven. Doet je met? Zo maakt het duren. Maar eerst de blazers. Liedjes van jaren weer een kwaak. En worden blonde oren van scoren het allerbeste beer maakt. Door een leven niet zwaar is, dan wordt per se mijn hoor is. Dus toch word ik hem weer het allerliefste raak. Hij zijn lucht begon zwaaien. Door prinsessen schrollen, door confetti zwier. Het zalig stukje Nederland met soes en kolen. Dus door van verloren vlucht je bier. Door de prinses springen, door de optocht zwier. Nog minder wilde zal er op mijn hart van zingen. Want door van verloren echt gevier. Oh. Waar ik geboren ben, wordt niet nooit zoes nog schuil. Toch word ik totaal voor kind, ja, dat duidelijk leven en lijf. En zo is dat, ja, dat is leven, leven is alleen. Toch ga ik niet boven, zo is dat maar eind. En wie nog leven, leven is alleen.
Het springt zich snel een slag verroet. Het piept en het kraakt, maar hey, wist ze wat? Er is niemand die mij nou nog wat doet. Leven, maar gauw geen er is maar één ding dat wordt en zou je brieven halen. De rest komt allemaal wel goed. En als ik 500 op, dan moet je hem afbetalen. Doe ik voor je mooi. Ai, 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 ai. Maakt zich niet druk. Ai, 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 ai. Alles spuugt. Dit is vastelavond. Teruggeluid. Ik denk dat wordt naar de zonnebrieven halen. Dus het komt allemaal wel goed. Ja, dus het komt allemaal wel goed. Langzaam ging de dag voorbij en de ogen vult. Als de ovenklokje stond, joh, dan wil ik weer een uurtje slapen. Even lekker goed de sleur. Kitjes aan, ik kitje deur. De bezoek maatschappij. Wie een veugeltje zo vrij. Slong de klokken al 2 op. Kon dit toch nog even door. De dag erop wil het niet met. We lopen veel te laat in bed. We gaan nog niet naar huis. Wil mij geen zoet doen. Is het al niet raak? Hier de kachel. Hier de kachel. Hier de kachel. Met de goede noten, met de goede noten, met de goede noten, met de goede noten vuursten. Moet de rijder alles gedaan. Wat chauffeur leert het aan. Laat ik staan niet per vuur, daar gaan we aan de tent. Goede noten vuursten. Moet de iedereen de kindse tent. Er gaat niks meer te winsten tent. U moet de voeten zien. We zien ons moeten weer. Als ze in de soepkool zit en verrekken schoon op wit, dat is de schoon op heel verjaardagsfeest per ongeluk vergis. Wat? Als de buurtjiste belt en de gent de kroon vertelt dat hij naast het schema met de vaste ladenzaak opbelt. Ja, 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 ja. Dames en heren, kom give it up voor de Vlaamse formulage. Rap kapot, de piep is leeg. De ganse weg werd doorgejakkerd. Geen puff, dat is wat ik zeg. Ik wil de bokstedt dan wegvillen. Hey, hoe bliefde gij? Ik sta je al koud. Nou, vergoed dan met echt heel even. Weinig zin, ik weet alt. Ik gooi niet gaan, ik blief niet lang. Ben zo weg. Oké.
nog geen dag. Het ging van braaf tot winter van rokken. Ik weer gek van schoenen en sokken. Het ging van lief naar lachen. Iets met z'n tweeën, met 11 met z'n allen. We gaan non-stop, vol op, geil, naar de kloten! Wie ik nog een jongske hoor, zo van een jaar of 6, dan ving ik keer van alles aan en leed ik niks met rust. Me vond ik toch, een trommeltje, en pakte ik met een kuksje, en zei iemand, dat weet ik niet, ik zet ik in een hupske, tra-la-la-la-la, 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 tra-la-la-la-la. Je kan geen groter worden, de schuld is waar voorbij. Toch hij je keer net wie iedereen een schoon meisje ambitie. Een prachtig kind, een mooi gezicht, met op de kop een schilderij. En komt dan met het meisje af, in een of ander hutske. Tra-la-la-la-la, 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 tra-la-la-la-la. Later vlieg ik waar vol goeie moed. Een nummer afschiet op de gang, ik weet het nog zo goed. Op winst verscheen dan in zo'n papa en dan zei toen met een vluchtje. Hé, wat was dat met mijn boek genoeg? Maar dat is toch een scheelkop van iemand. Tra-la-la-la-la, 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 tra-la-la-la-la. Ja, dames en heren, voor de mensen die ons niet kennen, we zien Promilaars en we zien hij naartoe geroepen helemaal op de kop te zitten. Maar dat ken ik niet alleen, daar hebben we heel wat jongens voor metgenomen. We hebben ook de gitarist als enige echte Luc. Ik zal het even vertellen, wij doen hij altijd een kleine competitie. Degene die het minste applaus krijgt, die krijgt geen pils vanavond. Dus een herkansing voor Luc, dat is onze Luc. Maak misschien een kans. Nou op dat... Ja, lekker mooie pils. Anders is het te lauw. Nou op de basgitaar. De enige achter Sven. Jongens, kijk even naar dat kapsel. Dat is toch veel meer weer dan dit. Op de bas was er Sven. Zo mag het huren. Achter Sven. Heel een beetje in het donker met zo'n mooie oranje salem. De enige achter Paul. Jongens, dit wordt kraphuur. Op de drums, er komt een hoop licht vanavond, dus ik weet niet of je dat überhaupt kent. Zijn en een roeit bandje op zijn kop. Niels! Ja, dat wordt kiele. De blazers die rekenen we gewoon als eind. Hebben we van rechts naar links. Allee, Frank en Ludo! Jongens, die kennen echt niet zonder alcohol. Allee, Frank en Ludo! Dat is beter. En ik ben de chef. Licht door bij Petrus Schoop. En klopt door aan de deur. Dan zit er jong, kom toen met erin. Dus sta is er heel goed voor.
Toen gist toch niet mijn squat gedaan. Wel, stijgt niet in die bukstuk. Dan zeg ik, Petrus, zit niet meer met een Engelsje in die bukstuk. La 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 la. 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 Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. En die hupske gans te vrij. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Lekker met z'n twee. Non de Jukes. Ik ga proberen. Ja, doe eens nog niet verloren, Paul. Ja, bij mij ga je ze geen tiet, dus ik denk dat ik het maar weer zongen moet doen. Non de Jukes. Maar goed dat je niet drinkt. Maar ik heb hier wel een fantastisch uitzicht hoor, er wordt nog aan gewerkt. Dat is een mooi vergezicht, met die bergtoppen en zo. Van Bob Ross is dat? Ja, dat is Bob Ross, zeker weten. Let's paint another tree, not a friend. Nog heel even wachten, met een tijdje braaf. Een jaar wordt gekeken, wat thuis ze dit jaar aan. Straks voor de kans, straks om te kiezen, maar doe weet het toch. Dit jaar dat deze op zijn beet van niks gekocht. Dat gaat toch zo al los. Hé, hey, nou fantastisch. Want als ik er was geloven, wie dan wel met mij. Een zoetste vier fietsen van Venlo tot de streek. Het zien van die momenten, die ze nergens anders krijgt. Dus vier ervan geloven, doe en troost met mij. Naar de vreugd. Doe die s'avonds schoon en door hij de tweede rug. Of alles gehoord werd, het zo niet met niks meer al die krank. De sleutel met rit, weet ik nog aan hem gebracht. Want als ik er was geloven, wie dan wel. Het schoonste vierse van Gennep tot streek. Het zien van die momenten, die ze nergens anders kreeg. Dus vier er vast geloven nu en troost met mij. S'avonds door de luheer wil ze er al tussendoor. Want daarachter bij die trein stijgt die nieuwste pulsgloor. Kijk zo naar! Want als ik me vast geloven, vier dan wel met thee. Het schoonste vierse van Gennep tot de streek. Het zien van die momenten, die ze nergens anders kreeg. Stuur me vast geloven nu en boos met mee. Want als ik me vast geloven, wie dan wel met thee. Het schoonste vierse van Venlo tot de streek. Het zien van die momenten, die ze nergens anders kreeg. Dus vier er vast geloven nu en boos met mee. Dus vier er vast geloven nu en met omjaag. Non de Jukes. Zien er ook mensen die geen Limburgs praten trouwens? Zit jij allemaal illegaal gekomen of kwam je de grens wel over? Speciaal vrucht dachten we moeten ook gaat in het Nederlands doen. Vanavond ga ik even uit boord.
Gooi alles van me af en giet me vol. Want ik hou van het leven, al moet ik soms ook geven. Ja, vanavond ga ik even uit mijn bol. Tino, Tony en Chris Cross, vanavond gaan we uit de bol, helemaal los. We draaien naar de domper uit mijn dubbele tong. Je weet dat ik vanavond niet naar huis kom. Ik heb 4, 5 broodjes zien staan. Ik heb de hele nacht op jou gewacht. Ik zeg naast me staan en bloepen. Wanneer ik afstap in de Uber. Ik heb de hele nacht op jou gewacht. Ja, ze glimmen net zoals je lacht. Ik was kapot van het café, dus ik neem je vriendinnen mee. Is de nacht nog jong, komt de zon al op. Gaan we allemaal naar de kloten. Vanavond ga ik even uit mijn bol. Gooi alles van me af en giet me vol. Ja, ik hou van het leven, dan moet ik soms ook geven. Ja, vanavond ga ik even uit mijn bol. Ik zet mijn zorgen even aan de kant. Ik hou niet van gezeur of trammeland. Ja, lachen, gieren, brullen, toen laat de glazen vullen. Ja, vanavond ga ik even uit mijn bol. Ja, dat snap ik dat je de zaal wil. Ik heb daar zo'n souvenir van vanavond, jongens, sorry. Duizenden strepen, duizenden sterren. Ben aan het dansen, ben aan het dromen. Ik kijk u de ooghoek en ben dan bevrijd. Daarin zit mijn leven, ik heb alle tijd. Misschien op het einde van de avond, maar dat zien we dan wel. Het is zonder zorgen, nergens te denken. Je weet niet waarom, je moet bij te denken. Ja, flitsende lampen, een auto die draait. Daarin zit mijn hoofd in mijn hanekraai. Ik weet nu dat er een engelbewaarder bestaat. Polonaise, jongens! Je kunt haar niet zien of solonaise als ze zachtjes tegen je praat. Ik weet nu ook dat zo'n engelbewaarder op je let. Ik kan het weten, ik ben er zelf eens doorgered. Zieken zangen, zieken zangen! Ik weet nu dat er een engelbewaarder bestaat. Handjes! Je kunt haar niet zien als ze zachtjes tegen je praat. Ik weet nu ook dat zo'n engelbewaarder op Hurken wat die tegen me zegt, hè? Ik kan het weten, ik ben er zelf eens doorgegaan. Zingen, zangen, zingen, zangen! Ik weet nu dat er een engelbewaarder staat. Je kunt dat niet zien als ze zachtjes tegen je praat. Tegen je praat! Ik weet nu ook dat zo'n engelbewaarder op je bent. Ik kan het weten, ik ben er zelf eens doorgered. Ik kan het weten, ik ben er zelf eens doorgered. Nog een keer, ik kan het weten, ik ben er zelf eens doorgered. Beste prinsen, hij stond 2 luver en die vroegen zich af voordat hij zo'n schoon sjaaltje kunnen krijgen. Je weet het ook niet zeker. Ja. En jongens, wieveel heb je er voor over? Wieveel heb je er voor over? Alles! Wieveel is er nog in de portemonnee zitten? 5 euro? Dat is wel heel weinig. We moeten helemaal van Maastricht komen en dit krijgen we betaald. Maakt niet uit. Jongens, we hebben een fantastische rauwe ijzermerlie in elkaar geknald. Afgelopen manjek zelfs. Gisteren was de première daarvan.
Dus we hebben nog een beetje aan kunnen schaven, dus het gaat extra goed vandaag. Dus dan wil ik ook een heel klein, lekker helemaal met zien doen. Komt dat goed? Matig enthousiast. Gewoon kijken wat er van komt. Je ziet ze nog zat in uw leven. Iedereen wil, niemand kijkt naar ze om. Ze griepen er altijd naar neven. Ze vragen zich 10 keer per dag af waarom. Waarom jij het nooit zoals ik het wil? Ze werken te hard, hebben nooit geen cent. En als ze wat zeggen, dan wordt alles stil. Ze doen wat ze doen op het verkeerde moment. Zat tegen. Altijd goeie zin maken zich nooit echt druk. Nooit met mijn grapje verlegen. Ze hebben van alles en altijd geluk. Ze praten te hard en ze lachen te veel. En met problemen zien ze zo groot. Iedereen snappen dat is flauwekul. Wat ze niet weten is meestal niet waar. We zitten in de klok, hoor. Hoi, hoi. Tegen de wolken, of dicht bij de grond, doet ze te klagen, was altijd gezond. Voor altijd samen, ja, dat is bijna de kaarten verstuurd. Want toen ze leven, toen is het gebeurd. You get up, we go on forward. We go on forward. Duizenden mensen, of hier gewoon op zaterdagmorgen, hij heeft nog gewerkt, want toen zijn leven, toen is het gebeurd. Ik zit in een podcast, dat is wel schoon. We gaan aan de vol. Gennep, je kunt toch veel heller zingen als dat, of niet? Sommige mensen hebben er zelfs een beurtje van gemaakt. Geef gas!
gewoon eens even kijken wie goed dat je dat ook daadwerkelijk kent. We gaan het er straks nog eens over hebben, oké? Komt goed. Als ze nou eenmaal scheidt, dan ga je er naar dicht. Dat is afgesproken. We gaan even zingen, dan moest ik ook een volle borst meedoen, hè? Kunnen we zingen? Vast wel, hè? Hier gaan we! We gaan allemaal. We gaan allemaal. Want gij het allemaal. Allemaal. Met de neus omhoog. Ga ze maar niet. Want we gaan allemaal. We gaan allemaal. Ja, wij hebben een deal. Op het einde dan gaan we nog eens praten en dan kijken we of dat ze er genoeg tegenaan kunnen gooien. Jongens, we hebben wel zin in weer even schaatsen tegenaan, of niet? Zo'n beetje ingedut, hé, dat moet er ook niet hebben. We gaan sjoekelen. Van links, rechts, links. Met een avond was ze jong, toen ik de eerste hand dronk. En de eerste smaak nog niet nog meer. Want mijn meisjes nu goed zit, dat moest ze niet doen. Dus we blijven vanavond gelangen. We blijven vanavond gelangen. We blijven vanavond gelangen. Als een klutje weer aan de hand stond pas net op mijn been. De vaste lovend, wat is dat nou? Geen het mee zit. Ben je op de nek, ach dat was te gek. En de wereld was mooi. In het openlicht zin ik al gezicht als ik hier bij ons gooi. Want dat ik was geslopen of zoeken of hopen is het. Kunt het dat zien. Als ik er straks niet meer ben, denk dan aan deze zin. Dan is ze nooit alleen. Duizend sterren bovenaan. Op de verkeerde rand. Lang van boven losgesloten. Duizend leskes die komt af. En ons verloren af. Lang van boven losgesloten. Yo, oh, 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 oh. Yo, oh, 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 oh. Yo, oh, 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 oh. Jongens, scherp, het gaat er veel aandacht. Kom, nog een keer. De wekker Gijs heeft al zin in weer. De hoogste dit hem op te staan. Vasteloven, 3 dagen lang. Een vierentje om het kwartier. Ieder deur met een andere kant.
verloren hier samen wie jij. Gelukkig ziet weg het is hier weer aan. Want ik ken toch echt een Limburgsjoh. Dat ligt weer op de toon. Ik heb nooit ABN gekant en al die dialect geloof hoe ik hoor. Ik ben een Limburgs, wow, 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 yeah, wow, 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 yeah, wow, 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 yeah, wow. Kan het, heller, wow, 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 yeah, wow, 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 yeah, wow, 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 wow. Welkom op het Merkplein, toch maar lekker gek. Hitsig het te vieren, dan is dit de beste plek. Dansen, zangen, zingen, de band hij doet zijn plaat. Allemaal van links naar rechts, zo straks is het dan laat. Allemaal van links naar rechts, zo straks is het te laat. Allemaal van links naar rechts, zo is het te laat. Van links naar rechts. Dit is de buurt, dat is tegenovergesteld. Naar links naar rechts. Moeilijk goed te leggen. Hey, springen! Jongens, leven jullie Merkplein Gennep. De kroon kent al niet verder. 0-1 naar rechts toe. Met iedereen die deze kanstijd. Maak even 2, 3, 4, 5. 30 meter de kant op. Want dan kennen we tenminste met z'n allen. Gaat ter kant op zo'n. Slaan de arm. Om de nek. Weinig in het nachtlicht. Als we gaan naar achter gaan, dan kunnen we dat een uur voor doen. Dus wij gaan ook met z'n allen deze kant op. Ik zeg gewoon naar links, maar wij gaan naar rechts. Die gaan naar links. Dus gespiegeld, ja. De slot de arm om de nek bij de buurman. Gaan op z'n klaar voor. 4, 3, 4, 5, van links. Naar rechts. Van links. Naar rechts. We gaan springen. Welkom op het Merkplein. Welkom op het allerleukste feestje van Gennep. Welkom op het Merkplein. Iedereen kan iedereen en dat is wie het huurt mee op het feestje op het Merkplein. Iedereen kan iedereen en dat is wie het huurt hier op het feestje in het Merkplein. Horen elke dag met zo'n feest, zo'n streek. You kind of say na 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 na. And hear the people say na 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 na. What? And you kind of say na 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 na. Oh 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 oh. Give him hell.
idee. Jongens, we hebben nog 5 minuten. Krijgt u. Jongens, dit is altijd zo'n punt waarop dat wij ons scheer zelf uitnodigen om volgend jaar weer een keer terug te komen. Hè? Dus bij deze is dit onze open sollicitatie. Ik weet niet wie we er heel liever aan moet kijken. Piet of niet? Komt goed. Even geduld, jong. Kan ze dat nog opbrengen? Ja, wel Luc. Wacht even. Hij heeft echt geen geduld. Je hebt echt geen geduld, hè? Sommige mensen dan denken ze echt van, hè? Eindelijk een vragen als het oké is, dat is prima, hè? We hebben een deal. Op het einde, straks, is ze verdicht. Wat wil ze echt doen? Wow, oh, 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 ze zijn live. Gaan op set. Oh. Ik ga er niks van verwacht, want voor het prijsje liefst ze normaal wie de vracht. En wie ik goed koop, nog met het zoetste wachten. Dan zie wie eigen, weer de echte nachten. Zulke regen, het is die alledag zo. Met wie ze vegen, wie weet het ander net zo. Dan laat ik uit ze, die zijn voorbij marcheren. En door de watsen, de nakker in de sterren. Die komen zeker terug, het is nu zo vergeten. Die komen zeker terug, maar je kunt geen weten. Die komen zeker terug, ik wil de wind in mijn hoofd. Een windje naar boven, moet niet trekken en wel. Die komen zeker terug, het is niet zo vergeten. Die komen zeker terug, en ik kost voor niks eten. Die komen zeker terug, zelfs de nacht die voor jou zegt, is toch al in bloed, dus wel het nog wel niet op. Moet mij in oog hoog, door ik op in Afrika, moet welke wind hoog, misschien nog Costa Rica. Een Pietje Scherp, dus wie een mens van poker, ik zwaait er gaan staan, met wie een super sokker. Die komt zeker terug, het is niet zo vergeten. Die komt zeker terug, ik kunt geen weten. Die komt zeker terug, ik wil de wind in mijn hoofd, een beetje naar boven, moet ik trekken en wel. Ik ga het geen weten, dat ik voor niks kost eten. Zelfs de macht die voor jou zegt, is ook al in bloed, ze willen toch wel weten. Luc Jong, laat hem nog eindelijk zingen. Nou, ik moet hier nog even zwaaien nou. Hang in de lucht! En ik kost er niks eten. En zelfs het weer op de sterren is hartstikke sterren. Voor wie trekken er, ik kom ik zeker weer terug. Jongens, we zien Promillage. Hoi ons socials in de gaten, want er komt kei vet zijn. Als je dit nou vet vond, moet je maar eens in de gaten houden wat er allemaal aankomt. We gaan nog gaan doen.
Toch? Ja, ik sta eens op Eliske te kijken. Ja, zit er gaat tussen wat is Er staat nog zat op of niet. Het is 5:05. Maar willen we nog even door? We zien nou even goed. Ja, dat is... Ik ben toch blij dat ik vind het ook wel kist fijn heb. om een keer met iemand op gelijke hoogte te kunnen praten. Dat is ook wel lekker. Vind ik Hey, ook. willen we nog wat van Brommelage? Dan zou ik zeggen, maak ons nog helemaal gek. Dan doen we dat. Zeg het maar, jongens. Jongens, we gaan het sensueel afsluiten met elkaar. Zoek een schoon vent, zoek een schoon meidje. Pak elkaar lekker vast. Gooi die sjaaltjes in de lucht. Of gooi ze er even toe dat hij al de hele avond hem staat te zeuren. Waar is er? Here we go! I sit and wait. Does an angel contemplate my faith? And do they know the places where they go when we're gray and old? 'Cause I've been told that salvation lets their wings unfold. You never walk the knockwalks alone. 'Cause when I'm lying in my bed, thoughts are running through my head, and I feel the love is dead. I'm loving angels instead. Shut up! And through it, down the waterfall, wherever it may take me, I know that life won't break me when I come to call. She won't forsake me. Dat is de dialen, dat is ons even taggen, oké? Doen we. When I'm feeling weak and my pain walks down the one-way street, I look above and I know I'll always be blessed with love. And if the feeling grows, she brings flesh to my bones. And when love is dead, I'm loving angels instead. And through it all, she offers me protection, a lot of love and affection, whether I'm right or wrong. And down the waterfall, I know that life won't break me when I call to call. She won't forsake me. I'm loving angels instead. Lucky Luke, dames en heren! Stand up! Zijn we nog klaar voor? Nog een kleine keer. Met z'n allen. Alles together! And through it. And down the waterfall, wherever it may take me, I know that life won't
forsake me. I'm loving cannabis instead. Fantastisch, echt hoor. Beste feesten van vastelovend verband, joh. Wat echt er nou toe met hem te maken. Jullie waren fantastisch, best iets promillage. Deel vooral de video op de socials, tag ons even. Dat vind ik echt fantastisch. Want echt wil ik heel veel foto's zien hè, van wat vuur wat huurt was. Dat is nog hartstikke goed. Jongens, we zien ons snel weer. We hebben al een promillage. Tot de volgende! Oh jongens, wat heerlijk dat jullie dit plein zo gek weten te maken. Jo, het is 12 minuten over 6, maar dit is een jubileumjaar. Zijn we klaar om te stoppen? Zijn we klaar om te stoppen? Oh jongens, kunnen jullie er nog eentje doen? Nog eentje. Ek eens 1 keer knallen. Vooruit. Maak ze helemaal gek. Nog gekker als net? Ja, stuur dadelijk maar een tikkie, komt allemaal goed. Stuur wel een tikkie. Ja. Dat komt goed. Nee, die jongen met die ritme-eieren zei dat kon. Oh, maar dan hebben we een deal. Ja, dat zei dat kon. Nog eentje voor promillage, de allerlaatste. Maart 2025. Jongens, geef alles wat je hebt. Ga hem zien we klaar om te springen dan! Ga hem zien we klaar om te springen dan! Dat is beter. Man de Jukes. Oh joh, ga nou wel los jongens. De kroon met. We gaan springen, jump op, begin daar. Ja! Face it with a smile. There is no need to cry for a drive for more than this. Will you still recall my name? For the month that I'll begin, will you release me with a kiss? Now I hate to leave you bare. If you need me, I'll be there. Don't you ever let me down. Days by careless words. Kan op, die gaan we springen! Jump up, get down, jump! I don't mind, I think so. I will let you go. I don't mind, I think so. I will let you go. Shape that liquid wax, fit it out to create a cracks. Mighty motion, mighty light. You're such a pretty one, and the naked thrill of flesh and bone could teach me through the night. Now I hate to leave you bare. If you need me, I'll be there. Don't you ever let me down. Down. Days by careless words, cozy in my mind. Jump up, and get down. I don't mind. I think so. I will let you go. I don't mind. I think so. I will let you go. Oh, dat is warm. Wel lekker. Dat is wij nog. Ja, ik kan mijn vliesvest niet aan overtrekken. We zien er niet klaar, uur. Ja. Gaan op! Nee, ze moeten nog. Ze moeten nog even springen. Hey, ik wil minimaal 5 mensen op een nek zien zitten voordat we verder gaan. Hey, voor zien we jong meisjes die wegen niks. Wel even netjes vragen. Nou, we zitten op één.
zeker. 1, 2, no. Het gaat aan 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh jongens, we gaan met de 10, 9, 10. 11. 11. Ja, niet ver. Verder tellen we deze dag toch niet? And I touch your face. I'm coming my place. Mary Jane. And I called your name. Like an addict. Took cocaine. Full for the stuff you tried to play. And I touch your face. I'm coming my place. Mary Jane. And I called your name. My cocaine. Tot volgend jaar! Promillage! Jongens, dank jullie wel. Wat een feest. En wat een afsluiting van deze 22e jubileum. Ja, de 22e editie, de jubileumeditie van de Maertzitting. Vonden jullie het leuk? Nou, wij hebben er ook wel van genoten. Was mooi. Even nog een paar huishoudelijke dingetjes. Ik heb hier een autosleutel van een Peugeot met heel veel huissleutels als gevonden voorwerp. We hebben nog een fietssleutel met 1 huissleutel. Ook als gevonden voorwerp. Ben je spullen kwijt, meld je even bij de organisatie aan de zijkant van het podium. Dan kun je ze opkomen halen. Jongens, we gaan er... Promillage loopt al weg, die gaan lekker naar de bar, hebben ze ook verdiend. Wij gaan hier een beetje afbouwen. We zetten dadelijk nog een muziekje aan. Drink nog lekker even wat door. Maak je munten hierop. Neem nog wat bij de eetentjes. Maar wat was het een fantastische editie. Mag ik nog een heel groot applaus voor al die vrijwilligers die dit feest mogelijk hebben gemaakt. Dank jullie wel, lieverds. Verder een heel groot dankjewel aan alle sponsoren. Aan carnavalsvereniging De Mascotters en het Bombakkes. En vooral aan jullie, lief publiek, die hier altijd in grote getalen zo mooi uitgedost naartoe komen. Jongens, dankjewel. Geweldige vastelovend, mooie carnaval. En tot volgend jaar!